Bij alles waar ik op aansla, wat ook, is de eerste stap die ik doe een stap terug. Wat is het in mij dat ik daarop aansla? En dan kan ik daarmee aan de slag en dan kan ik objectiever kijken. Wat hier feitelijk aan de hand is, is dat we getuigen zijn van de laatste stuiptrekkingen van het oude systeem. Ja, en ze kunnen nog wel een paar decennia blijven stuiptrekken, maar ze zijn wel met een doodstrijd bezig. Je ziet het al gebeuren. Als je gewoon goed kijkt, als je niet meegaat in die angst, niet meegaat in alsmaar in die strijd, maar dan zie je al gebeuren dat er steeds meer mensen zijn die beginnen te ontdekken dat waarden in het leven heel anders zijn dan ze dachten. En dat soort perioden zijn altijd tijden van chaos. En dat is niet een paar jaar chaos. Dat kan zo twee eeuwen in beslag nemen, want die bewegingen zijn langzaam. We zaten in de prehistorie nog in een totale onbewustheid. Vervolgens zijn we in een ontwikkeling gekomen naar individueel bewustzijn, maar dat was eenzijdig. En waar we nu voor het eerst naartoe gaan, is naar op een bewuste manier naar heelheid gaan. Jouw zelf ontplooien is in feite een kosmische daad. Maar jouw ego moet dat wel kiezen. En als jij jezelf niet ontwikkelt naar je eigen aard, dan krijgt jouw ego een schuldgevoel naar het zelf. De grote vraag is simpelweg van, wat is het in mij dat ik meen hierop zo aan te slaan of waarom ik hier zo op reageer? Er zijn grotere krachten dan wij. En we moeten ook niet het idee hebben dat we dat allemaal kunnen sturen en in de hand kunnen houden. Wat je kunt doen ligt gewoon thuis, gewoon bij jezelf. Welkom lieve vrienden, welkom bij een nieuwe aflevering van The Truman Show. En ditmaal een super, super, super bijzondere voor mij. Want ik weet niet of jullie dat kunnen zien, maar dan zien jullie het zo meteen vast wel. Ditmaal op ons eerste event met publiek. Een experiment, maar wel eentje waarvan ik denk dat die heel erg goed gaat uitpakken. We gaan hem vaker doen. We hopen jullie ook vaker te zien op onze events natuurlijk. Ik kijk er enorm naar uit. Zeker ook omdat ik met Karen Haamaker zondag aan tafel zit. En daar hebben we een eerste keer een gesprek mee gevoerd. En die is zo ontzettend goed gegaan. Ik heb nog nooit zoveel berichtjes ontvangen van mensen over hoe verhelderend die was. En dat ze die hebben kunnen doorsturen naar andere mensen. Wat Isa net ook zei, het overtuigen. Volgens mij hebben mensen heel veel mensen proberen te overtuigen met deze podcast. Maar dat mag ook. Ik kijk er erg naar uit. Ik ga toch ook, hier heb ik over naast te denken, zou ik dit doen? Maar ik ga het wel doen. Ik ga het standaard riedeltje even doen die ik normaal doe. Want ja, dit wordt natuurlijk ook online uitgezonden. En dan doen we dat maar gewoon. Dus jullie doen mij een enorm groot plezier als jullie de podcast zouden willen delen met jullie vrienden op jullie socials. Ik neem aan dat we deze wel op YouTube gaan plaatsen, maar goed, daar gaan we binnenkort ook af. Dus alle hulp is welkom. Ook als jullie een bijdrage willen leveren, dat kan. www.jornluca.com is daarvoor de plek. Als jullie iets anders willen bijdragen, kan het, stuur me dan een mailtje info@jornluca.com. Mensen thuis, dank voor het kijken en voor het delen. Mensen in het publiek, ook dank jullie wel alvast. We gaan maar gewoon beginnen. Prima. Karen, hoe is het eigenlijk voor jou geweest de laatste keer? Want dit wilde ik dus voor de podcast vragen, maar ik denk, vraag het nu maar gewoon. Wat is er gebeurd met jou eigenlijk sinds die eerste podcast met ons? Nou, ik ben overstelpt met reacties. Zo ontzettend warm en zoveel. Het was echt enorm. Ja, hè? Ja, dat was bij mij ook. Het was echt niet normaal. Want hoe je het zo had uitgelegd, volgens mij was het zo helder. Ja, voor mij tijdens het gesprek ook, want op zich wist ik al wel aardig wat ervan. Maar je kwam zo met al die tijdlijnen en al die commissies en weet ik het wat allemaal. Het was zo helder dat je kan er echt niet meer omheen dan dat je dat fout hoort. Ik ben gek op geschiedenis. En er is één heel bekend gezegd. En dat is van, als je je geschiedenis niet kent, ben je gedoemd hem te herhalen. En je leert ontzettend veel van dingen die in de geschiedenis zijn gebeurd. En dat is dus gewoon een passie van om te begrijpen van hoe lopen die lijnen, hoe zit dat en wat gebeurt er en wie vult dan wat in. Ja, en dan kom ik bij jou kwijt. Ja, en zo is het inderdaad gegaan, ja. Hey, voor dit gesprek, want ik vroeg jou of je dit wilde doen en je was gelijk enthousiast om te doen. En we hadden natuurlijk al een tijdje het idee om een tweede gesprek op te nemen. Want ja, dat is dan ook wel wat je krijgt van heel veel mensen van, goh, je moet nog een keer met haar gaan zitten, we moeten nog een keer ergens over gaan praten. En uiteindelijk wilden we dat gaan doen. En toen dachten we, ja, waar gaan we het dan over hebben? En eigenlijk kwam er heel organisch al een soort van, ja, want ik bereid natuurlijk nooit super erg voor, maar we gingen toch een beetje bekijken waar we het over wilden hebben. Maar heel organisch kwam er eigenlijk al een soort van verdieping op het vorige gesprek. En ja, dat is eigenlijk wel heel erg leuk. Ja, want
We zien natuurlijk ontzettend veel van die verschijnselen. We zien mensen dingen doen. We zien, zoals die commissies en de trilaterale commissie. En nou noem maar op waar we het over gehad hebben. Maar die mensen, dat zijn psychische wezens. Dus er speelt zich iets in hun hoofd af. En we leven binnen een cultuur. En die cultuur heeft ook zijn eigen normen en zijn eigen werkelijkheden. En dat is een dimensie die ook heel veel zegt over wat er gebeurt. Mm-hmm. En waar we het ook over gaan hebben, en daar kunnen we maar gelijk mee beginnen, want dat is wel een thema wat ook weer op die commissies en zo doorgaat, op in ieder geval de machtsstructuren en zo. En een thema wat nu heel veel speelt. Ik hoorde het laatst iets minder over, maar goed, ik kijk ook geen nieuws meer. Maar in het begin in ieder geval wel, werd je er meer doodgegooid. En ook wel weer bijzonder, want zeg maar corona stopte zogenaamd en Oekraïne en Rusland kwamen een soort van bam ingevlogen. En hoeveel mensen ook weer in dat narratief werden meegezogen is echt bizar eigenlijk. Stond ik echt van te kijken. Dat in het begin zat ik op de post op social media over. Dat mensen ook echt boos werden van... Ja, maar nu ga je echt een keer te ver, weet je wel. Maar ja, het is gewoon wel weer hetzelfde soort verhaal. Maar Oekraïne en Rusland, daar willen we toch graag over beginnen. Mm-hmm. Want je hebt er ook over geschreven, geloof ik. Je hebt in ieder geval een hele duidelijke kijk op wat daar gebeurt. Nou, heel belangrijk is om een stap terug te doen. Om dus niet in je emotie te gaan zitten. En het grote probleem wat je ziet bij elk conflict, dat is alle partijen als eerste de waarheid geweld aan doen. Dus dat betekent dat ik al meteen van het begin af aan niet zonder meer de dingen geloof en zelf op zoek ga. En dat is ook hier weer. Hier is dat wat ons verteld wordt een halve waarheid. Wat Poetin vertelt is een halve waarheid. En als je dat dan door elkaar gaat haspelen, dan wordt het helemaal onwaarheid. Maar wat een enorm sterk wapen is om mensen te overtuigen, dat zijn beelden. En dan kom ik meteen al op een stukje psychologie. Met ons bewustzijn beredeneren we, kijken we, analyseren we, oordelen we. Maar waar we geen idee van hebben, is dat een heleboel wat we met ons bewustzijn doen, gevoed wordt door wat er onbewust is binnengekomen en wat ons onbewuste tegen ons zegt. En het onbewuste, dat werkt niet met logica, dat werkt niet met redeneringen, dat werkt op beelden. Dus op het moment dat jij een zielig beeld laat zien, zie je ogenblikkelijk dat dat bij mensen binnenkomt en dat programmeert als het ware al hun manier van kijken. En nou, kijk eens hoeveel zielige beelden we hebben gekregen. En dus dan zie je dat, en dan wordt dus, dat noemen we emo of emotie-tv. En dat is dus niet meer objectieve berichtgeving. Maar als je eenmaal in die sfeer zit, dan kun je er bijna niet meer uit. En wat ik dus doe, is dat op het moment dat ik zie dat ik geraakt word door een beeld op televisie, dan weet ik vanuit de Jungiaanse psychologie, en die werkt heel sterk met het onbewuste, dan weet ik van, dat wat mij raakt op televisie zegt iets over wat in mijzelf niet in balans is. Dan moet je dus als eerste vragen, waarom sla ik aan op dat beeld? Als je dat niet vraagt, dan ga je, zoals we dat noemen, alles op het beeld projecteren. En ik kan één voorbeeld geven. We hebben op een gegeven moment hebben we in 2015 die migratiecrisis gehad, dat echt ontzettend veel migranten in stromen Europa binnenkwamen. En we hebben die bootvluchtelingen gehad. En het zijn er trouwens nog steeds een heleboel. En op een gegeven moment, je zag een sfeer in Europa van toch zo van, liever niet. En dan komt er één foto van dat verdronken jongetje op het strand. En in één klap slaat gewoon het hele beeld om. En wat gebeurt er op zo'n moment? Op het moment dat jij geraakt wordt door die foto, en iedereen wordt geraakt omdat het, wat een jong zegt, het is tegen de levenswetten. Iedereen wordt geraakt door die foto. Maar op het moment dat het jou gaat achtervolgen, je ermee bezig blijft, zegt het onbewuste van, hey, die foto, die zegt ook iets over wat ik vannacht als droombeeld had kunnen gebruiken om jou iets te vertellen over jezelf. En dan moet je dus gaan afvragen van, waarom sla ik aan op die foto? En dat kun je heel systematisch doen. Je kunt bijvoorbeeld zien, het gaat om een jong kind dat verdronken is, te vroeg overleden, het niet door zijn toedoen. En dan kun je afvragen van, een jong kind staat symbolisch in jouw psyche voor een inhoud die in jou wil groeien. Een talent misschien, een vermogen, een capaciteit. En misschien zijn er dingen in jouw psyche die zich hadden willen ontwikkelen en die heb je niet gezien of niet durven ontwikkelen of niet gemogen of wat dan ook. En wat zegt dan dat onbewuste? Dat is al een hele tijd bij je, maar het is klein gebleven. Dus jij gaat ze aanslaan op beelden van kinderen. Op het moment
dat jij dat beseft en daarmee aan het werk gaat, kun jij objectiever kijken naar dat beeld. En dat beeld blijft even verschrikkelijk. Daar zegt het niks over. Maar het betekent wel dat je objectiever kunt kijken naar de context, naar de achtergrond, et cetera. En minder emotioneel wordt en ook minder te manipuleren bent. Dus bij alles waar ik op aansla, wat ook, is de eerste stap die ik doe een stap terug. Wat is het in mij dat ik daarop aansla? En dan kan ik daarmee aan de slag en dan kan ik objectiever kijken. Heel, ja, mooi. Als je dan zo Oekraïne en Rusland ziet, gebeurt dat ook dan? Precies. Bij Rusland en Oekraïne zie ik dat ook. Hè? Want wat je ziet is dat Poetin is ontzettend zwart gemaakt. Nou, ik bedoel, het is absoluut niet goed te praten dat hij een land binnenvalt. Laat dat voorop zeggen. Maar de vraag is dan, is dat zwart maken een projectie, zoals we dat noemen, vanuit groepen die hem zwart willen zien en een vijandbeeld nodig hebben? Of klopt het echt? Dat is de eerste vraag die je kunt stellen. En wat ik net al zei, de waarheid gaat altijd verloren als er een oorlog of een conflict is. Dus de beelden die wij krijgen over Oekraïne, dat zijn beelden van nu. Maar je kunt je dus ook afvragen, van die beelden die we nu krijgen, daar slaan we op aan, heb ik net uitgelegd. Maar waarom is dat eigenlijk tot stand gekomen? Hoe is dat conflict tot stand gekomen? Ook hier weer stapje terug doen, historisch onderzoek doen en kijken van, wat waren de aanleidingen voor dit conflict? En je kunt dat op verschillende niveaus bekijken. Je kunt nu kijken op een heel oppervlakkig niveau door te zeggen van, oh, maar Poetin heeft dit gedaan en toen heeft Europa dat gedaan. En dat je op dat niveau zit. Maar daarmee snap je het niet. Ga je naar een stukje geschiedenis, dan kom je op delen die vraagtekens zetten bij waarom dit zou moeten gebeuren. Er zijn namelijk twee grote overeenkomsten geweest. En de eerste is tussen het Westen en Rusland geweest. En dat was toen de Sovjet-Unie uit elkaar viel. Het probleem was dat Oekraïne bevatte zo ongeveer alle kernwapens van de Sovjet-Unie. Die waren daar opgeslagen. Dus als Oekraïne zelfstandig zou worden, dan was dat meteen de derde grootste kernnatie in de wereld. En dat wilde Europa niet, dat wilde Amerika niet en dat wilde Rusland niet. Dus toen is er een overeenkomst gesloten die het volgende inhield. Oekraïne zou al zijn kernwapens inleveren en naar Rusland brengen. Als ruil daarvoor zou het een onafhankelijke status krijgen en beschermd blijven. Zowel beschermd door Europa en Amerika als door Rusland. De NATO zou Rusland beloven, had Rusland toen beloofd, meerdere keren toegezegd, van dan blijven wij bij de grenzen die we nu hebben, dat was Duitsland, en gaan niet verder naar het oosten toe. Dus er komt een soort bufferzone. Oekraïne is daar deel van. En Rusland zou ook de veiligheid van Oekraïne garanderen en niet binnenvallen. Dus er was een garantiepact. Nou, en het punt is dat de NAVO heeft zich sinds die tijd is steeds verder naar de grens met Rusland gegaan. Naar Polen, lid van de NAVO, de Baltische Staten, et cetera. Dus je ziet dat die afspraak is dus niet nagekomen. Dus daar is een eerste spanningsveld. En het is best belangrijk voor Rusland om die eis te stellen. In de eerste plaats, als Oekraïne ook NAVO-lid zou worden, zou dat betekenen dat de NAVO aan de grens met Rusland, bij wijze van spreken 10 kilometer van de grens, kernraketten zou kunnen neerzetten. Nou, dat is niet een prettige gedachte voor jou als land. En wat je ook ziet is dat als je dan Wit-Rusland hebt en je hebt Oekraïne, dat die grens met Rusland is een grens aan een open vlakte. En die open vlakte die loopt door tot aan de Oeral. Dat is een enorme vlakte, is niet te verdedigen. Dus het is voor Rusland heel belangrijk dat daar een soort bufferzone is. Hè, tussen de EU, tussen de NATO en tussen Rusland. Dat was Ruslands belang. Nou, Poetin heeft telkens weer gevraagd aan Amerika, jullie hebben die belofte mondeling gedaan, die zijn ook mondeling steeds herhaald, ik wil ze op schrift hebben. En Amerika heeft het nooit op schrift willen geven. Dus hier zie je ook weer een soort spanningsveld. En dan ga ik terug naar mijn vorige podcast met jou. En toen heb ik laten zien dat er een groep in Amerika is, dat mag je niet gelijkstellen aan de Amerikaanse bevolking, maar dat is echt een machtige groep daarachter, die al in de Tweede Wereldoorlog het idee van de Grand Area heeft bedacht. En de Grand Area komt eigenlijk erop neer dat Amerika de dominante wereldmacht zou worden, overal zijn ankerpunten zou hebben en in feite de hele wereld ondergeschikt zou zijn aan Amerika, inclusief China, inclusief Rusland. En dat is, dat streven zit er dus nog steeds. Dus
En de EU is daar een instrument in. Dus dat op een gegeven moment die NATO toch verder ging, kunnen we weer verklaren vanuit dat achtergrondstreven dat altijd al de bedoeling was. En daar is ook de trilaterale commissie mee bezig geweest. Dus dat kun je daaruit begrijpen. En nou wordt van Poetin gezegd dat hij de Sovjet-Unie wil herstellen, maar hij heeft nooit iets laten zien in die geest. Hij heeft zelfs een keer gezegd van degene die het uiteenvallen van de Sovjet-Unie niet betreurt, is een dwaas. Maar degene die hem terug wil hebben, is nog dwazer. Dus je ziet dat hij een realist is. Maar Poetin is ook een machtsman die gewoon echt heel puur alles in zijn greep wil houden. En Poetin is een man die een strategisch denken heeft, dat zegt van verliezen komt in mijn woordenboek niet voor. Hij zal dus ook zijn kop niet buigen. Nou, dan heb je dus een groep die zijn kop niet wil buigen. Want een groep industriëlen, dat is niet eens meer Amerika. Die mensen zitten ook in het World Economic Forum en in andere organisaties. Die als het ware die dominantie over die wereld willen hebben, die één wereldregering. En je ziet dus dat Poetin daartegenover net zo hard nee zegt. Dus het zijn veel grotere dynamieken die nu op dit moment spelen. En dat is het eerste. Dus dat is niet nagekomen. Was die afspraak wel nagekomen, was er niks gebeurd. Het tweede is dat na de Maidan-revolutie, en die opstanden die we daar allemaal gezien hebben in 2014... toen is het oostelijk deel van Oekraïne, daar is een burgeroorlog uitgebroken. Dat gedeelte, dat spreekt Russisch. En Oekraïne heeft op een gegeven moment de Russische taal verboden. Het Oekraïens was de enige toegestane taal nog. En dat betekent dat een heleboel Russen zich nauwelijks nog konden uitdrukken. En ik heb zelfs uit Oekraïne zelf gehoord dat er speciale taalpolitie was. En die naging of mensen in supermarkten wel Oekraïens spraken en niet Russisch. Dus daar is best een druk geweest. Maar die gebieden die zijn van oudsher Russisch sprekend. Daar wonen dus ook heel veel Russen. Want het probleem is dat bij de Sovjet-Unie heeft er gewoon heel veel menging plaatsgevonden tussen al die deelrepublieken. Dus overal zitten Russen, maar die zitten daar vrij sterk geconcentreerd in de Krim en in dat oostelijk gebied. En daar brak dus een burgeroorlog uit. En toen zijn de akkoorden van Minsk gekomen. Twee akkoorden zijn dat. En die komen feitelijk erop neer dat die gebieden een volksraadpleging zouden krijgen, waarbij ze mochten bepalen hoe ze zichzelf zouden zien. En de opzet was eigenlijk om ze een hoge mate van autonomie binnen Oekraïne te geven. En er waren wel stemmen van afscheiding, maar die waren niet zo sterk. En het idee van autonomie binnen Oekraïne, dat was wat ze eigenlijk wilden. En die volksraadpleging is nooit door Oekraïne georganiseerd. Integendeel, die zijn er dus heel sterk binnengegaan, hebben gebombardeerd. Het is daar dus meer dan 7 jaar lang ongelooflijke oorlog geweest. Met heel veel toestanden, heel veel verdriet, heel veel pijn. Hebben wij hier nauwelijks iets van gehoord. Maar dat is dus daar al die tijd geweest. En wat je dan krijgt is dat natuurlijk heel veel kwaad bloed zet. En Poetin heeft steeds gezegd, als er Russen zijn in het buitenland, dan zal ik die beschermen. Nou, en je krijgt dus dat als de NATO binnen zijn grenzen was geweest, akkoord nummer 1. En zich niet verder had opgedrongen. En als de Minsk-verdragen nageleefd waren, was er nooit iets gebeurd. Maar er zijn dus gewoon geen verdragen nageleefd. Mm-hmm. En dat is het grotere historische plaatje. Nou, en dan kan je natuurlijk de volgende vraag stellen van, maar waarom zijn die verdragen weer niet nageleefd? Mm-hmm. Maar voordat we daar, want wat ik altijd wel interessant vind, is dat wij dan in het Westen heel erg zitten te haten en te bitchen op van die wereldleiders die dan landjepik doen en zo. Maar als je dan kijkt naar hoe groot de Europese Unie en zo geworden is in de afgelopen jaren, wij doen precies dat wat die andere mensen veroordelen van andere landen. Wij breiden ook steeds vaker uit, richting Poetin. Ja, maar weet je, dat is projectie. Je beschuldigt doorgaans een ander van wat jouw eigen onbewuste motieven zijn. Het is ook leuk om de geschiedenis op die manier te bekijken en wat politici zeggen. Ja. Ja, dan kom je ook eigenlijk weer een beetje terug van wat je net in het begin van het gesprek precies zei. En, want in 2014 zei jij, kwam die burgeroorlog in Oekraïne. Ja. Want uiteindelijk is daar, voor zover ik weet, dan uiteindelijk ook een soort van regering neergezet die Amerika gezind is. Met de hulp van de CIA en zo eigenlijk, toch? En eigenlijk met de hulp ook van wat nazi-gezinde mensen in de Oekraïne. Nou, wat je ziet is dat, je moet een paar dingen niet door elkaar halen. In nazi-Duitsland is er in Oekraïne ook een groep geweest. Die hebben de nazi's enorm gesteund. Die hebben ook enorm veel Joden vermoord. En die groep die is eigenlijk nooit aangepakt.
Dus wat je ziet is dat die groep is er dus nog steeds. De kinderen, kleinkinderen van die functioneren nog steeds. Die hebben ook nog steeds hun eigen nazi-symbolen. En die is er in elke regering geweest. Dus elke Oekraïnse regering was die groep er gewoon. En die groep die heeft zich nu gemengd in de oorlog en staat dus achter Zelensky. En je kunt dus niet zeggen van het zijn nazi's in heel Oekraïne. Maar wat je wel ziet is dat die groep is dus nooit na de Tweede Wereldoorlog aangepakt. Zo zit dat, oké. Ja. En ik sprak toevallig over dit onderwerp voor een week of 2 geleden Marcel Messing. En die vertelde mij, want het is wel leuk om iedereen heeft ook best wel veel, ja, net een andere kijk of blik op alles. En wat hij dus zei is, of wat dacht is, nou ja, hij zegt dat redelijk te weten, is dat eigenlijk iedereen wel binnen die New World Order zeg maar daarnaartoe aan het werken is, maar nu ook wel redelijk aan het strijden is voor zijn eigen positie binnen dat hele verhaal. Dus dat nu ook een beetje een soort van een clash komt, wat nu samenkomt met China en Rusland en Amerika dus eigenlijk. En dat dus onderling, zeg maar, uiteindelijk is de New World Order natuurlijk wel een ding wat echt wordt uitgerold. Maar binnen dat probeert iedereen zijn eigen positie redelijk veilig te stellen. Ja, weet je, je moet één ding niet vergeten, is dat wij zijn geboren en getogen in het Westen. En dat betekent dat wij, of we willen of niet, met de paplepel ingegoten hebben gekregen het Westerse denken. En dat is een eenzijdige manier van denken. Dat is ook een vorm van machtsdenken. En wanneer je het hebt over die wereldorde, dan kunnen wij eigenlijk alleen maar op een land als China projecteren dat die ook de macht willen hebben. Dus wij denken dat dat onze macht is. Maar China is heel anders. Het is een heel andere natie. China is op een heel andere manier bezig. En dus natuurlijk zijn die ook bezig hun basis te versterken. Maar wij mogen niet de manier waarop wij naar macht kijken gewoon één op één projecteren op China. China zoekt een heel andere vorm van macht. Dus daar zit je al. En de vraag is dan, wil China überhaupt meedoen met die One World regering? Nou, nee dus. Omdat hun opvattingen over macht zijn heel anders. Zij zijn veel collectiever. En dan moet ik even een heel korte zijstap maken. Het is heel boeiend om te zien hoe collectieve manieren van kijken ontstaan. En als ik kijk naar bijvoorbeeld het Westen, Amerika stamt natuurlijk toch uit het Westen, uit Westerse naties, dan zie je dat in het klassieke Griekenland, kijk naar hoe Griekenland eruit ziet, was dat land makkelijk bereikbaar voor vorsten? Nee, er waren stadstaatjes die allemaal zelfstandig waren. De visser moest het in zijn eentje op zee uitzoeken. De herder, hij die ging in zijn eentje het bos in. Dat was niet een gebied dat open lag. Dus wat je ziet is dat er een soort collectieve ontwikkeling heeft plaatsgevonden van mensen. Van ik zoek de dingen zelf uit en ik ben een individu. Kijk je naar China, daar heb je natuurlijk wel gebergte, maar enorme grote vlakte, rivieren, makkelijk bereikbaar. Daar was dus een heel andere structuur waarbij je veel meer dingen samen deed. En je ziet dus dat de macht van China is veel meer gericht op van met meer mensen samen. Vanuit een samenwerking, dan wil China wel de belangrijkste zijn, maar wel vanuit samen. En onze macht is wij tegen anderen. Dus het is een andere vorm van machtsdenken wat je krijgt. En als wij dus denken van China en Rusland willen kijken hoe ze hun eigen plekje het beste kunnen bevechten in die One World Order, nou, die willen die hele wereldorde niet. Dus die zijn op die plek niet aan het bevechten. Nee, die zijn aan het vechten om er niet toe bij te horen. Dat is wel een hele andere kijk op de situatie dan eigenlijk. Dus eigenlijk is het wat je nu dan zegt, dat Poetin in dit geval juist ertegen aan het bezig is. Ja, wel voor zijn eigen hachie dan, maar. Ja, maar weet je, Poetin die heeft toen hij net aan de macht kwam in die eerste jaren, heeft hij verschillende keren tegen het Westen gezegd van kan ik ook bij de EU, kan ik ook bij de NATO, kunnen we samenwerken, want met z'n allen zijn we sterker. En het is categorisch geweigerd. Nou, wat was dat niet mooi geweest als dat gewoon toegestaan was, maar het is categorisch geweigerd. En dan zie je dat wat er gebeurd is, het is misschien ook goed om te weten dat de Westerse bedrijven een hele grote vinger in de pap hebben nu in Oekraïne. En dat heel veel geld wat in Oekraïne wordt verdiend niet aan Oekraïne ten goede komt, maar ten goede komt weer aan de Westerse groepen waar we het de vorige keer over hebben gehad. En daar heeft het IMF een rol in gespeeld en de Wereldbank heeft daar een rol in gespeeld. En wat Poetin heeft gezien is dat Wereldbank, IMF en dezezelfde bedrijven precies hetzelfde hebben gedaan met Rusland in de tijd van Jeltsin, toen de Sovjet-Unie uit elkaar viel. Die hebben zich ook enorm verrijkt aan de chaos die daar op dat moment was. Dus Poetin die ziet echt wel die negatieve kanten van die One World-regering.
En dan is de vraag, wil ik daarbij horen? Nou, en dan zie je dat hij eigenlijk teleurgesteld is. En niet zwart op wit krijgt wat hem beloofd is. En, ja, en dan krijg je dat hij zijn eigen ook pathologische trekken heeft. Het is iemand die bijvoorbeeld, hij neemt in zijn eentje beslissingen. En dat doet hij, ja, hij zwemt 2 uur per dag. En in zijn zwembad in zijn eentje neemt hij zijn beslissingen. En, dus hij zit ontzettend in zijn eigen wereld. En als je dus te veel in je eigen wereld zit, dan kan je ook paranoïde worden. Je kan ook te eenzijdig worden. Dat zijn allemaal risico's. Maar het is heel moeilijk om hem te leren kennen, omdat hij zo ontzettend afgeschermd leeft. Mm. Weet je wat ik dan wel toevallig vind? En ja, toeval bestaat eigenlijk niet, denk ik dan zo. Maar dat dan op het moment dat hier soort van dat ze het coronanarratief even laten varen, want dat hebben ze natuurlijk gedaan, dat daar soort van één op één Rusland-Oekraïne achteraan kwam waar we boos op moesten worden. En wat dan nu weer de gasprijzen verantwoordt en de hyperinflatie en alles wat ze opeens supergoed uitkomt. Ja, nou, het past perfect in het narratief, om het zomaar te zeggen. Dus het past daar perfect in. Zozeer zelfs dat er analisten zijn die zeggen van, ze hebben gewoon Poetin proberen te pushen om Oekraïne binnen te vallen. Nou, dat is altijd heel moeilijk om na te gaan, dus dat laat ik voor wat het is. Maar inderdaad, het corona-verhaal, dat was heel erg aan het afbrokkelen. En er kwamen ook steeds meer grapjes. Eentje die ik gewoon heel leuk vond, was dat we hebben gewoon helemaal geen griep meer gehad. Griep die klaagde tegen corona van, ik ben helemaal verdwenen en jij staat voor het volle voetlicht. En corona zegt van, ja, maar ik heb een veel betere PR dan jij. Dus, maar goed, dat verhaal dat brokkelt af. En het gevaar dat het nog verder afbrokkelt betekent natuurlijk dat er meer weerstand komt en meer opstand komt. En dan is het natuurlijk ideaal dat je een nieuw stuk emo-tv hebt. Dat je een nieuw stuk emotie hebt. En of dat nou wel of niet er naartoe gepusht is, dat maakt eigenlijk helemaal niet uit. Want hetzelfde geldt voor corona. Of het nou wel of niet opzettelijk de wereld in is geholpen, maakt niet uit. Het was direct te gebruiken voor, zeg maar, het systeem dat klaar lag, dat wachtte. Dus dit is ook gewoon heel bruikbaar. Ja, dus of dat het niet bestaat, is dan ook niet zo relevant. Nee. Die gooi ik er altijd graag af in. Of virussen überhaupt. Oké, ja. En ja, ik had daar nog een vraag over, maar die ben ik dan. Oh ja, nou ja, dat tussendoor, voordat we verder gaan, want dat vind ik wel, die schoot me opeens net te binnen. Dat vind ik wel een hele goeie. Denk jij dat ze het coronanarratief weer gaan oppakken straks? Nou, het was natuurlijk ideaal om met de proef van de QR-code naar een digitale identiteitsbewijs te komen. Met alles erop en eraan, van je rijbewijs, je verzekeringspapieren tot je inentingen. En dat was al veel langer in voorbereiding. Rutte was er ook al veel langer mee bezig. Dus dat zullen ze niet zo snel laten schieten. En daar is iets voor nodig. Ik weet niet wat, maar er is iets voor nodig. En de trein die rijdt al. Ja, precies. Dus jij denkt dat ze het zo meteen wel weer terug gaan oppakken? Of op een andere manier. Maar we weten ook helemaal niet. Kijk, jullie weten allemaal dat ik ook heel erg met astrologische cycli werk. En wat we zien is dat die vaccinatiecampagnes, die zijn begonnen onder een combinatie aan de hemel, waarvan ik denk van, als er eentje is waarmee je niet met iets compleet nieuws moet beginnen, is het dat. En dat is een combinatie, we noemen dat de drievoudige conjunctie. En dat was van de planeten Jupiter, Saturnus en Pluto. Dat komt 7 keer in de 1000 jaar komt die voor. En dat is een combinatie die steeds enorm waarschuwt voor bijverschijnselen op lange termijn. Dingen die anders lopen dan je denkt. Donkere schaduwen die boven kunnen komen. En als je in zo'n periode iets compleet nieuws lanceert, dan gaan daar gevolgen uitkomen. Dat leert de geschiedenis ook weer. Heb je weer de geschiedenis. Hmm. En met die combinatie zijn die hele nieuwe mRNA-vaccins gelanceerd. Nou, daar schrok ik dus van. Dus over wat dat letterlijk aan bijwerkingen kan met zich meebrengen. We zullen het af moeten wachten, maar daar kan best het een en ander nog van komen, waar we nu nog geen weet van hebben. Hmm. Ja, dat lijkt mij ook wel logisch. Ik denk dat je ziet volgens mij al nu onwijs veel gebeuren op dat gebied, toch? Het dringt niet zo in de gewone media door, maar je hoort daar steeds meer over. En niet van de minste, echt van hoogleraren, van onderzoekers, van zeg maar de ontwerpen van mRNA-vaccins hoor je het. Mm. Dus er is best wel het een en ander aan het rommelen. Ja.
Hey, even terug naar Oekraïne en Rusland. Want ja, dat is nu wel voor mij in ieder geval een stuk helderder hoe dat dan zit met Poetin en zo. Maar we hebben natuurlijk al kort voorbesproken. Maar eigenlijk zeg jij, je kan nog een laag dieper gaan om te kijken hoe dit dan weer allemaal tot stand is gekomen. Nou, dat is mijn favoriete vraag altijd. Dan heb ik vragen op niveau 1 beantwoord. En denk ik, oké, hoe komt dat dan? En dan ga ik naar niveau 2. En hoe komt dat dan? En dan, dan wil je wel eens heel ver terug in de geschiedenis terechtkomen. En dus mijn vraag was dan, maar waarom komen we geen afspraken na? Wat is dat dan? Nou, hebben we gezien dat die grotere plannen op de achtergrond zijn. En dan is de vraag van, maar waarom zijn die grote plannen op de achtergrond? Waarom wil je een wereldregering met jou als volledige macht? Hè? Want in de vorige podcast hebben we het gehad over de technocratie. En ook, ik heb toen laten zien dat bij die technocratie onder andere hoort een complete controle over alles wat met energie te maken heeft. Nou, als je gewoon kijkt naar wat er nu gaande is, dan zie je dat gewoon bezig is zich op te bouwen. Maar nog veel meer complete controle over mensen is zich ook aan het opbouwen. Dat zijn dus die gedachten uit 1934 die nu naar voren komen. En dan kan je afvragen van, hoe komt dat dan dat het nu naar voren komt? Maar mijn vraag daarvoor is dan weer, hoe zijn die gedachten in 1934 zo uitgekristalliseerd? En dan zie je ook weer dat ook weer een paar eeuwen is gegaan. En als je nou gewoon teruggaat, dan kom je eigenlijk bij het feit dat er zijn verschillende manieren van naar de wereld kijken. Verschillende manieren van denken, zou je kunnen zeggen. En kijk ik nou vanuit een spirituele hoek, dan zien we dat de kosmos is verdeeld in een dag en een nacht. Hè? In yang en in yin. En dat noemen we ook mannelijk en vrouwelijk. Maar ik maak dat niet. Ik stel dat niet gelijk aan mannen en vrouwen. He, want vrouwen kunnen ook een hele positieve mannelijke kwaliteit hebben. Mannen kunnen hele positieve vrouwelijke kwaliteit hebben. Maar je ziet dat die tweedeling is er, spiritueel en kosmisch. En die zien we eigenlijk ook in die hele ontwikkelingsgeschiedenis van de mensheid zien we die. En als ik nou helemaal terug ga naar het begin, want dan kan ik weer uitleggen waarom het allemaal zo ontstaan is. En dan, als je kijkt naar de prehistorie, en dan heeft Rianne Eisler een prachtig boek over geschreven, De Kelk en het Zwaard. En dan laten archeologische opgravingen laten eigenlijk maar één ding zien. Als ik het heel kort samenvat, is dat de mens vierde het leven. Er zijn geen sporen van grote veldslagen, gewapende strijd of wat dan ook gevonden. Helemaal niets. En wat we kunnen afleiden, want er was natuurlijk geen geschreven geschiedenis, wat we kunnen afleiden uit gevonden beeldjes, altaartjes, rituele plaatsen, et cetera, was dat de mens leefde met cycli, de jaargetijden, de cyclus van de maan. Hè? Dus in de Dordogne een stukje bot gevonden met een maankalender, dat is 30.000 jaar oud. Weet je? Dus die mensen die leefden met cycli. En wat je ook kon zien is dat bij de grafgiften geen verschil. Dus je kon niet zien of er iemand belangrijker was dan een ander. En het hele idee, zoals we dat hebben kunnen reconstrueren, was er een van, wij zijn allemaal deel van de grote moedergodin, is gelijk de natuur. Het cyclische denken betekende ook dat na nieuwe maan gaat het weer volle maan worden. Dus als jij doodgaat, dan houdt het leven niet op. Dus jij was deel van die cyclus, maar jij als individu was niet belangrijk. Dus, en dat zie je dus ook bij collectieve volkeren. Ben jij als individu niet belangrijk, je bent een deel van dat geheel. Dat is dus een heelheid, maar die is onbewust. Wat krijg je nu? Je krijgt dan dat Europa was bijvoorbeeld, had hele rijke visgronden, er was voldoende voedsel. Dus die natuur kon beschouwd worden als de grote moeder die voor je zorgt. Dus wij projecteerden in die fase van onze geschiedenis het feit dat je het zorgzame in ons op die grote natuur. En wat is er nu aan de hand? Er vond 4000 jaar voor Christus een klimaatverandering plaats. Nou, dat is dus echt van alle tijden, hè? Klimaatverandering. Niks nieuws onder de zon. Vond een klimaatverandering plaats. En de gebieden rond de Dnieper, en dat is toevallig Oekraïne-Rusland, daar werd het steeds droger en droger. En daar leefden bepaalde volkeren. Die hadden het paard voor het eerst getemd. Het eerste volk dat het paard temt. De Korgans worden ze genoemd. Dat is een verzamelnaam voor verschillende volkeren. En die kregen te maken met bijvoorbeeld dat door blikseminslag de steppen in brand gingen. Nou, voedselschaarste, et cetera. Dus daar ontwikkelde zich een cultuur van, als ik wil overleven, dan moet ik jou overwinnen. En dat betekent dat daar werden vadergoden aanbeden. En wat er nou gebeurde is dat deze volkeren, die hebben tussen 4000 voor Christus en 1500 voor Christus, hebben die geleidelijk aan Europa overspoeld.
En dan zie je dat bijvoorbeeld als ik naar Stonehenge ga. Dat is een zonneobservatorium. Het is een zonnemonument. Het is gebaseerd op zonverschijnselen. Maar ze hebben in de grond afdrukken gevonden. Waaruit blijkt dat daar een houten tempel daarvoor was geweest. En die blijkt dus een maankalender te zijn geweest. Dus je ziet dat geleidelijk aan het zonnedenken, wat we ook het yangdenken noemen, heeft het maandenken, het cyclisch denken verdrongen. En Kreta is het laatste eiland dat viel, 1500 voor Christus. En vanaf dat moment zie je iets dat op zich noodzakelijk is. Wil je namelijk als kind volwassen worden, dan zul je uit die mythische fase moeten komen. Je zult, weet je, in het begin, als je die kleine kinderen ziet en die knallen tegen een glazen deur op en is de deur stout. Er is geen verschil tussen binnen en buiten, dat is allemaal één. Maar wil jij je eigen individualiteit ontdekken, wil je je capaciteiten gaan ontwikkelen, wil jij jezelf kunnen zijn, dan zul jij een onderscheid moeten gaan zien tussen jou en de ander. En dat is yangdenken. Het yangdenken is het zien van verschillen, het op basis daarvan kunnen beoordelen, het op basis daarvan kunnen analyseren, op basis daarvan kunnen onderzoeken en op basis daarvan je kunnen ontwikkelen. Dus heel positief. En daar kom je dus ook in dualiteit eigenlijk. Precies, maar dat kan een creatieve dualiteit zijn. Terwijl het yin-denken is heelheidsdenken, daar is alles gelijk en daar is dus veel meer vrede, maar er zit niet die individuele ontwikkeling. Dus geen van beide heeft het primaat van het beste, want als yang te ver doorschiet, dan is het ik tegen de ander. Dan wordt het machtsdenken. En als yin te ver doorschiet, kom je nooit verder. Dan blijf je achter onder moeders rokken hangen en ontwikkel je niet. Dus de grote opgave als mens is eigenlijk om die balans te vinden. En wat je nu in de geschiedenis ziet, is dat die ontwikkeling zodanig is gegaan en die heeft ingezet in de Griekse tijd, dat geleidelijk aan die mannelijke waarden belangrijker werden, de vrouwelijke waarden werden op de achtergrond gedrongen. Die vrouwelijke waarden betekenden ook dat vrouwen als minder werden gezien in projectie. En dat heeft dus ook een enorm nadeel gehad voor vrouwen, maar ook voor mannen. Want het betekende ook dat waarden die bij het vrouwelijke hoorden zijn, bijvoorbeeld meeleven, invoelen, et cetera. Nou, dat hoorde je als man niet te doen, want dat was niet mannelijk genoeg. En dat betekende dat als jij als man die kwaliteiten die iedere man in zich heeft niet ontwikkelt, voel jij je niet lekker. Dan ga je niet lekker in je vel zitten. Wat ga je dan doen? Je gaat iets doen om te proberen je toch weer lekker te voelen. Nou, en in projectie kan dat betekenen meer hebben, meer macht, meer geld, nou noem maar op. Dus door in die eenzijdige lijn. En wat je nu ziet, is dat er een belangrijk breukvlak is gekomen rond de tijd van Descartes. Descartes zei, ik denk dus ik besta. Hij gaf het denken het primaat. Het was in de tijd dat we historisch spreken de verlichting aanbrak. Nou, de verlichting betekent de verduistering voor het intuïtieve. Maar het was echt absolute rationaliteit brak door. We konden ook God wegredeneren. Religies gingen achteruit. We raakten onze verbinding met dat grotere kwijt. En het enige wat we nog konden zien was de schijnbare vervulling van macht. En ik zeg het nu even in een enorme notendop, want er komen heel veel verhalen zitten daar omheen. Maar dat is wat je ziet. En waar we nu in terecht zijn gekomen, dat is een situatie waarin dat eenzijdige yang-denken, en vrouwen doen dat net zo hard als mannen, want het is onze cultuur. Dat eenzijdige yang-denken is zo ver doorgedreven, dat we eigenlijk alleen nog maar kunnen denken in de grootst mogelijke machtsstructuren. En dat is die one world regering, een één wereldregering. En ik met macht over jou en alle geld voor mij en jullie zijn verder slaaf. Dat is een totaal ver doorgeschoten yang-denken dat echt al zijn bindingen is kwijtgeraakt. Naar mijn optiek had dat niet gehoeven. Dus ik vind dat de ontwikkeling naar dat onderscheidend denken is een heel belangrijke ontwikkeling. Anders had ik hier ook niet kunnen zitten met een verhaal. Maar het is doorgeschoten in onze cultuur. En wat je ziet, en dat vind ik zo mooi van de Jungiaanse psychologie. Jungiaanse psychologie die laat zien dat we hebben een bewustzijn. Daarmee maken we keuze, kijken we, analyseren we. Dan hebben we een laag, dat is het persoonlijke onbewuste. Daar zitten al die ongemakkelijke complexen die je liever niet had, maar die jou kunnen storen, je verdringingen en dat soort zaken, die zitten daar. Zit ook een stukje familiethematiek zit daarin. En dan hebben we daaronder een laag die Jung zegt, dat is het collectief onbewust. En daarin zitten de ervaringen van de hele mensheid. Dus daar kun je uit tappen, daar zit een enorme wijsheid. Maar er kunnen ook heel veel problemen uit naar voren komen. Nou, en wat je nu ziet is dat
als op een gegeven moment er een heel eenzijdige ontwikkeling is in een cultuur, wat ik net zei, die overdreven Yang-nadruk, dan zie je dat in dat collectief onbewuste er een beweging begint te komen die zegt van ja, maar het is nou welletjes. Maar die beweging is langzaam. Dus wat je ziet is dat bijvoorbeeld aan het einde van de 18e eeuw zien we voor het eerst een vrouw een boek schrijven over van ja, maar ik heb als vrouw ook rechten. Dat is toevallig de moeder van Mary Shelley, de vrouw die Frankenstein heeft geschreven. En dan zie je dat geleidelijk aan dat idee begint post te vatten. Maar dan duurt het nog een eeuw voordat we de suffragettes hebben, de vrouwenbeweging, kijk naar de vorige eeuw. We zijn nog lang niet klaar, dus je ziet dat dat een langzame beweging is. Maar waar we nu in zitten, en ik hoop dat mensen dat gaan begrijpen, is een waanzinnig belangrijke historische periode. Want voor het eerst zien we in die hele ontwikkeling dat we zaten in de prehistorie nog in een totale onbewustheid. Vervolgens zijn we in een ontwikkeling gekomen naar individueel bewustzijn, maar dat was eenzijdig. En waar we nu voor het eerst naartoe gaan, is nou op een bewuste manier naar heelheid gaan. En dat soort perioden zijn altijd tijden van chaos. En dat is niet een paar jaar chaos. Dat kan zo 2 eeuwen in beslag nemen. Want die bewegingen zijn langzaam. Maar hebben we dit al een keer eerder gehad dan? Nee, in de geschiedenis niet. We zijn in een unieke periode. En als we ons dus blind staren op van en Poetin doet dit en Biden doet dat, snappen we helemaal niet wat er aan de hand is. Wat hier feitelijk aan de hand is, is dat we getuigen zijn van de laatste stuiptrekkingen van het oude systeem. Ja, en ze kunnen nog wel een paar decennia blijven stuiptrekken, maar ze zijn wel met een doodstrijd bezig. Mm. En als ik zo naar je te luisteren, en is het niet ook de verklaring voor, want dit is nu heel groot, maar ook in het klein, want ik moet eigenlijk een beetje aan Isa de lezing van net denken, waarin zij zich een hele tijd zeg maar in het systeem niet gelukkig heeft gevoeld. En ik denk dat dat voor bijna iedereen hier geldt die hier zit. En dat heel veel mensen eigenlijk dus van hun kern verwijderd raken. Ja. Of dat nou man of vrouwen zijn. Maar ja, dat klinkt eigenlijk heel erg een overlap met wat je nu zegt. En ja, dat daardoor iedereen depressies en burn-outs en weet ik het wat terechtkomt. Nou, precies. Want het punt is, waar begint het? Dat is gewoon bij jou thuis aan de keukentafel. Want hoe komt het dat in het Westen er mensen zijn, mannen zowel als vrouwen, die in heftige projectie alleen maar oorlog willen, geld willen hebben, macht willen hebben, et cetera. Dat kan alleen maar vanuit een ongelooflijke onbalans. En wat is die onbalans? Die onbalans is de onbalans in jezelf tussen mannelijke en vrouwelijke waarden. En zoals we collectief die heelheid niet hebben, hebben heel veel mensen die individueel ook niet. We moeten dus, en dat is het lastige, we moeten dus in een eenzijdig systeem op zoek gaan naar wat werkelijk vervullend is. Niemand vertelt het je. En dan, ik vraag wel eens gewoon aan studenten van welke vrouw heeft nou een moeder of een grootmoeder gehad die en heel vrouwelijk was en stond. Gewoon stond. We hebben die voorbeelden nauwelijks. En dat is gewoon door die cultuur. Dus we moeten het allemaal zelf doen. En hetzelfde geldt voor mannen. En dus ook weer kom ik ook weer met de Jungiaanse psychologie. Is gewoon mijn favoriete psychologie. Wat Jung ontdekte, dat was dat hij heeft zelf een hele bijzondere levensweg heeft hij doorlopen. Hij heeft ook heel veel innerlijk werk gedaan. Daar heeft hij heel veel van geleerd. Dat kun je ook in zijn rode boek lezen. Dat uitgekomen is waarin hij al zijn innerlijke dialogen heeft opgetekend. Was nooit bedoeld om prijs te geven aan de wereld. Maar het is heel fijn dat het er nu is. En dan zie je dat Jung die droomt op een gegeven moment over bepaalde vrouwfiguren. Hij gaat daar verder op in. Hij ziet bij zijn mannelijke cliënten ook dat vrouwfiguren in die dromen een bepaalde rol spelen. En hij ziet dat bij vrouwen manfiguren een bepaalde rol spelen. En dan heeft hij zoiets van, wat is dit? En dan komt hij er uiteindelijk achter dat als jij, en ik moet het erbij zeggen, biologisch geboren bent als man, dan antwoordt jouw onbewuste altijd met vrouwelijke symbolen in dromen. En met name wanneer je meer uit balans bent, zie je dat die vrouwelijke symboliek moeilijker wordt in het onbewuste van de man. En omgekeerd zag hij dat bij vrouwen dat onbewuste antwoordt met mannelijke symbolen. En noem ik eigenlijk liever yang-symbolen bij de vrouw en yin-symbolen bij de man. En zo kwam hij zeg maar tot de conclusie dat wij allemaal geboren worden als heel mens, mannelijk en vrouwelijk. Maar dat
de hersenstructuur, de manier van kijken bij mannen meer gebaseerd is op het yang-principe van de kosmos. En dat het voor mannen dus de opgave is om zich te gaan verbinden met al die positieve vrouwelijke waarden die in zijn onbewuste zitten. En dat vrouwen veel meer werken vanuit het yin-principe van de kosmos, maar dat zij zich veel meer moeten zien te verbinden met de kracht in hun onbewuste, met hun yang-kant. En als je uit balans bent en heel eenzijdig bent, dan kan dat voor mannen betekenen dat ze gewoon zo ontzettend dominant yang worden, dat het gewoon akelig is om in de buurt te zijn. En dan zijn het van die haantjes en dan bedrijfsovername, dit en dat. En een van de verschijnselen die je dan ook ziet, dat is dat ze ook steeds meer mensen om zich heen, als het ware, de laan uitsturen. Dat zijn allemaal mensen die nog kritiek op ze hebben. En dan de enige die nog toegelaten worden, dat zijn de ja-knikkers. En wat je ook ziet is dat wie is degene die geen ja-knikker is? Dat is toevallig de vrouw met wie die getrouwd was voordat die belangrijk werd. Nou, die ruilt hij dan in voor een minstens 20 jaar jongere stuk. Want dat adoreert en dat is mooi, daar kan hij mee pronken, et cetera. Maar ondertussen zie je dat zo iemand leeg is van binnen. Daar zit een pijn en dat beseft hij vaak niet. Dus die overcompenseert dat. En dan zie je dat er, wat ik dan noem, ja, dat dan het normale instinct om te zorgen, dat corrumpeert dan. En wat ik daarmee bedoel is dat je ziet gewoon in de herfst zie je eekhoorntjes beukennootjes verzamelen. Nou, deze mensen blijven dan het hele jaar door beukennootjes verzamelen. Die willen steeds hogere beloningen, et cetera, hebben. Dus dat stopt dan niet meer. Maar dat is in feite, is het huilend vrouwelijk in hen dat zoekt naar verbinding met die psyche van die man en die gewoon er niet meer bij kan. Mm. En dan zie je in feite ook dat ze heel denigrerend gaan doen over vrouwen of over dat verwijfd gedoe of noem maar op. En ze worden steeds harder. En die kunnen dan politieke beslissingen nemen waar je koud van wordt. En die zijn dan gevoelloos geworden. Maar in principe zit daar dus een zielepijn achter. Alleen die is zo volkomen afgesplitst dat het gewoon bijna psychopathisch wordt. Mm. En wat je bij vrouwen ziet, is dat als jij als vrouw steeds te merken krijgt binnen onze sfeer, binnen onze cultuur, van ja, maar je bent maar een vrouw. Kun je dan nog blijven staan? Durf je te blijven staan? Durf je gewoon te gaan staan en zeggen van ja, maar dit vind ik en dit ben ik en dit ga ik doen? Daar heb je moed voor nodig. En wat je bij veel vrouwen ziet, is dat ze proberen de mannenwereld te imiteren door dat gedrag te vertonen, maar het is van binnenuit niet werkelijk. En de eerste stap die van belang is gaan houden van jezelf. Gewoon domweg gaan houden van jezelf. Mm-hmm. Jij bent perfect zoals je bent. En er is geen blad aan de boom van gelijk aan een ander. En dat betekent ook dat de natuur nooit uit is geweest op volmaakte perfectie. En wat je dus bij vrouwen heel vaak ziet, is dat ze die mannelijke kwaliteit verkeerd interpreteren. En dat dan gaan zien als van, ik moet perfect zijn. En dan durven ze dus niet naar buiten te komen, want ze hebben dit nog niet voldoende op orde en dat nog niet op orde. Nee jongens, kom. Durf te falen, durf uit te glijden, durf te zijn en hou van jezelf en ga er tegenaan en ga staan. Mm. En als je dus ziet dat als vrouwen dat gewoon gaan doen en gewoon laten zien van, ja man, jij kan wel zeggen van, je kan wel tegen mij zeggen van, oh, lekker ding, leuke kleren aan, trek ik me niks van aan. Dat is hun probleem. Als zij dat menen te moeten zeggen, weet ik alleen maar van, god, wat heb jij nog een pijn. Mm. En dus, ja. Ga je over goed de bol om zo geven. Naar te kijken. Ja, precies. Ja. Maar weet je wat ik dan wel vind, Karin? Want ik vind dan wel iets positiefs, en dat mag ook wel een keer gezegd worden, maar vanaf eigenlijk dat het hele corona-bullshit ding begon, zijn en onze rechten, zeg maar, zijn weggestript, in ieder geval vanaf het moment dat dat heel erg duidelijk werd, zijn wel degene die vanaf dag 1 het meest lawaai maken en opstaan tegen, zijn wel de vrouwen geweest. En ik vind de mannen verdomd stil geweest de afgelopen 2 jaar. Nou, ik ken gelukkig ook mannen die opgestaan zijn. Maar weet je, het punt is dat een van de dingen is, en misschien moeten we daar ook even een andere zijstap voor maken. En ik zei daar straks al dat we ook het verbinding met het goddelijke zijn kwijtgeraakt. Als je dus in dat hele eenzijdige yang-denken zit, nogmaals, er kunnen mannen en vrouwen allebei in zitten, want het is echt niet voorbehouden aan alleen mannen. Maar als je in dat hele eenzijdige yang-denken zit, dan ben je afgesneden van de verbinding met de wereld en ook de verbinding met de kosmos. En daarmee, dan kun je nog wel naar de kerk gaan, maar dan zie je dat de Bijbel het boek wordt wat je hoort na te leven, hè, of wat opgedrongen moet worden. Maar dan heb je die spiritualiteit niet van binnen.
Maar op het moment dat jij nog contact hebt met jezelf, als een vrouw contact heeft met het leven, met haar lijf, het accepteert, gewoon het leven kan vieren en gewoon zichzelf kan zijn, dan zie je dat zij een ingeboren spiritualiteit heeft. Mannen hebben dat ook, maar moeten daarvoor die vrouwelijke kant ontwikkelen. Een vrouw heeft dat veel natuurlijker en die voelt dus ergens van, klopt iets niet. Klopt iets niet. Maar het is dan lastiger om te zeggen van wat. Maar dus de vrouwen die die verbinding nog hebben, die voelen automatisch van, dit klopt niet. Ja, en dan kun je dus op zoek gaan. Hmm. En dan kan een ander instinct naar boven komen. Dat is gewoon het instinct van beschermen. Ja, ja, want dat zag je wel heel duidelijk gebeuren, ja. Zeg maar. Het lawaai vanuit de vrouwen was in mijn ogen echt wel groter, inderdaad. Ja. En meer inderdaad vanuit een toch wel oergevoel of zo, denk ik dan, ja. Zo voelt het een beetje. Ja. Je zei het net even kort al, maar de kerk, wat is de rol van de kerk dan in dit hele verhaal geweest? Nou, het punt is dat als je gaat naar het Thomas-evangelie, dat vind ik fantastisch evangelie, daar vind je dus woorden van Jezus zelf. En die zijn echt geweldig. Je moet het symbolisch kunnen lezen. En daarin vind je niets wat de kerk leert. En als je kijkt naar die kerkgeschiedenis, dat is ook een verhaal op zich, dat die kerkgeschiedenis. Maar goed, misschien dat de katholieke kerk weer op splijten staat, maar dat is een ander verhaal. Maar als je naar die kerkgeschiedenis kijkt, dan zie je in feite dat het op een gegeven moment door mannen is overgenomen. En daar zijn concilies geweest om regels vast te stellen. Nou, die concilies is een en al ruzie geweest tussen de meer Byzantijnse tak en de Romeinse tak van de kerk. Maar je ziet dan, er zijn allerlei regels vastgesteld. Wat hoort wel en wat hoort niet in de kerkleer, in de Bijbel, et cetera. En wat je ziet is dat in dat hele proces, want dat liep parallel met dat steeds meer jong worden van de maatschappijen. Dat is 2000 jaar geleden. En zo ontwikkelde zich eigenlijk een kerkgeschiedenis die wat mij betreft losstaat van wat Jezus echt heeft geleerd. Maar die kerkgeschiedenis, en daar hebben we geleerd van, vrouwen, ja, nee, die kunnen geen vertegenwoordigster van God zijn. Want de kerk leerde dat God had de mens naar zijn evenbeeld geschapen. Maar God was een man. Dus de man was het ideale evenbeeld. Nou, en wat je dan leest in de middeleeuwen aan officiële kerkleer, dat wil je niet weten. Dat is echt, dat is verschrikkelijk. En daarin wordt bijvoorbeeld gezegd van, ja, het echte goddelijke plan, dat is de man. Maar ja, het mislukt nog wel eens en dan wordt er een meisje geboren. En wow. Ja, dus dat werd als een mislukking gezien. Maar wel een gelukkig toeval, want daardoor konden er wel mensen geboren blijven worden. En dus hadden ze het idee van, de man is die dient het primaire plan van de natuur. En dat is van God. En dat primaire plan is dus gewoon, je bent hoog, je bent verheven. Alle positieve kwaliteiten zitten daar. Maar ja, de natuur heeft ook zo zijn verrottingsprocessen en allerlei andere nare dingen. Nou, dat is dan het tweede plan, dat is het plan van de vrouw. En er is zelfs de bisschop van Cluny, die heeft op een gegeven moment zelfs gezegd van, als wij toch spuug en drek met geen vingertop willen aanraken, hoe kunnen wij er dan naar verlangen deze zak vol drek te omhelzen? Dan beschreef hij een vrouw. Dus er is niet heel gezellig. Ja, precies. Nou, in de middeleeuwen is ook een discussie geweest over de vraag of vrouwen wel in de hemel konden komen. En ik denk, we hebben toch een stap vooruit gemaakt, want iets van 20 jaar geleden was er een film van Disney van, gaan honden ook naar de hemel? Dus we zijn al een stapje verder. Maar goed, dus als je dan kijkt naar hoe ongelooflijk als minderwaardig vrouwen werden afgeschilderd. En dan kom ik weer op die dikke laag in dat collectief onbewuste waar Jung het over heeft. Dat dragen alle vrouwen nog steeds in zich. Dus alle vrouwen dragen nog steeds 2000 jaar afwijzing van hen als vrouw. Een soort van het collectief vrouw trauma. Dat is een collectief trauma. En dat betekent ook dat ik, als ik gewoon kijk in al die jaren dat ik gewoon therapeutisch bezig ben, zie ik vrouwen zo ongelooflijk veel vaker een gebrek aan zelfvertrouwen hebben. En dus ook veel sneller zichzelf afwijzen. Dat zeg ik ook tegen mijn studenten. Dan zitten we in een klas. Nou, dan wil ik ergens langs. Zeg ik van, mag ik er even langs? En dan zie je een mannelijke student van, tuurlijk. En dan zie je een vrouwelijke student. Oh, sorry. Alsof je in de weg staat. Nou, is het eerste wat ik zeg van, sorry, bestaat niet. Je staat niet in de weg. Ik wil ook niet horen van, gaat dat vingertje omhoog. Hè, van, ja, misschien is het een domme vraag, maar doen vrouwen, niet mannen. Dus als je daar nou eens even allemaal mee ophoudt. Afgesproken, goed. Eerste ding. Weet je, wees er gewoon. Sta er gewoon. En je hebt het volste recht. En als ik iets verkeerd uitleg, dan kan het ook een vraag zijn die je hebt. Dus. Hmm.
En wat ik wel, want het is, voor mij klinkt het allemaal heel erg duidelijk en zo, maar wat je dan altijd ziet gebeuren met dit soort dingen, is dat er ja, of stromingen gekaapt worden, of in ieder geval, je hebt nu bepaalde agenda's ook, zeg maar, de genderagenda bijvoorbeeld, maar ook denk ik de hele feministenagenda, hoe die wordt ingestoken nu, is volgens mij niet helemaal zoals, ja, zoals jij eigenlijk zegt, hoort dan zou horen te gaan. Nou, het is deel van de chaosperiode waar we in zitten. En wat je krijgt is dat als bepaalde thema's zoveel eeuwenlang onderdrukt zijn, dan komen ze, dan breken ze door in hun ongepolijste vorm. Dat is primitief, dat is extreem, dat is ongericht. En dat is wat je nu ziet. En het feit dat we dat het anders zijn, het niet perfecte, er weer bij mag horen, komt dus op alle mogelijke manieren naar voren, maar in extreme. En dat kan dus ook weer gekaapt worden door bepaalde mensen. En dan moet ik weer even een zijpad maken. Want dat vond ik ook zo mooi van Jung. Die zegt van, we hebben dus een bewustzijn. En het centrum van dat bewustzijn, dat is ons ego. En het ego, dat begrip bestond al veel langer dan toen we de Oosterse godsdienst in de jaren 60 naar Nederland kregen, naar Europa. Want daar is het ego-begrip is negatief. Daar is het iets slechts. Maar in de psychologie is het iets positiefs. Het is namelijk jouw enige instrument om jezelf te besturen, te kunnen analyseren, te kunnen kijken naar de wereld, keuze te kunnen maken. Het is een belangrijk instrument. Nou, we hebben met ons bewustzijn hebben we dat ego. En dat ego, daarmee moeten we dus kiezen ook om onszelf te verwerkelijken. Maar wie zijn we eigenlijk zelf? En wat Jung heeft gezien in zijn hele lange praktijk, dat is dat heel diep in onszelf hebben we een weten waarvoor wij in de wieg gelegd zijn. Wie wij zelf zijn. En dat weten is verbonden met, laat ik maar zeggen, het grote zelf, noem het kosmos. Maar jij weet dus onbewust waarvoor je in de wieg gelegd bent. En hoe klopt dat op de deur? Dat maakt dat je geïnteresseerd raakt in dingen. Dat je bepaalde dingen graag zou willen. Dus jouw zelf ontplooien is in feite een kosmische daad. Maar jouw ego moet dat wel kiezen. En als jij jezelf niet ontwikkelt naar je eigen aard, dan krijgt jouw ego een schuldgevoel naar het zelf. Jij krijgt dus een schuldgevoel naar jouzelf. Alleen dat weet je niet. En wat er nu gebeurt in projectie, is dat je dat schuldgevoel naar buiten projecteert. Dus je schuldig gaat voelen over dingen in de buitenwereld. En die wil je dan helpen, daar wil je dan aardig voor zijn, die wil je dan helpen oplossen. Maar op het moment dat jij last hebt van schuldgevoelens, zou je eens moeten vragen van, waar heb ik een schuld aan mezelf? Wat wil zich in mij nog ontwikkelen dat ik misschien helemaal nooit gezien heb of niet gedurfd heb? Daar komt eigenlijk het hele deugen vandaan. Precies, precies. En wat je dus krijgt is dat als wij alles maar willen tolereren en lief en aardig zijn voor iets, dan zou je eerst eens moeten afvragen van, wat is het in mij? Dat is de eeuwige vraag, die moet je je altijd stellen. Wat is het in mij dat ik dit zo belangrijk vind? Dat ik daar gewoon zelfs wetten voor te moeten maken. En wat je ziet is dat er dus altijd twee werkelijkheden zijn. Er is een werkelijkheid waar bijvoorbeeld homoseksualiteit in bepaalde kringen gewoon niet geaccepteerd wordt, niet voor vol wordt aangezien en niet serieus genomen wordt. Nou, als ik in de natuur kijk, dan zie je, we zijn geboren om voor te planten, mannetje, vrouwtje, maar je ziet in de natuur, zie je ook homoseksualiteit. Het is er gewoon. En laat het er zijn, doe er niet moeilijk over. Het is, als ik gewoon kijk naar bijvoorbeeld India, daar kenden ze al heel lang een derde gender. Dat is een aparte groep mensen die zich nog man, nog vrouw voelt, was daar officieel. Kijk ik naar een ander natuurverschijnsel, dat is ook heel leuk. Dat is een genetische verandering of afwijking, of hoe je het noemen wilt. Dat is op de Dominicaanse Republiek. Daar kennen ze het verschijnsel van de Hueve Dorje. En dat is eieren op je 12e. En daar worden kinderen bijvoorbeeld, een aantal kinderen als meisje geboren, en beginnen opeens tegen de puberteit mannelijke geslachtskenmerken te ontwikkelen en veranderen in een man. Ja, dat bestaat. Is zo bizar. Dat bestaat. Dus die natuur die doet echt hele gekke dingen. Dus laten we daar nou niet moeilijk over doen. Dus, maar om dat nou gewoon opgetuigd met de meest bizarre fratsen, gewoon als queer koning en koninginnen gewoon aan peuters van 4 te laten zien, denk ik van, ik weet niet of moeder natuur dat nou
voorzien had. Nee. Dus weet je, dus je kunt ook overdrijven. En wanneer je heel natuurlijk daarmee omgaat en het gewoon accepteert, is er niks aan de hand. En waar komt dat overdrijven vandaan dan? Dat is dus, denk ik, wat je ziet in het onbewuste, dat datgene wat weer een plek wil hebben, dat zich in extreme vertoont in het begin, voordat het gewoon gebalanceerd raakt. Dus we krijgen allemaal van die extreme uitingen. Dus ook daar weer in. En dan, want dit is natuurlijk gewoon een groot punt op de hele Agenda 2030 discussie. Ja, zeg ja maar. Het is een heel sterk punt om kinderen al heel vroeg te laten beslissen van, je moet weten tot welk geslacht je behoort. Ik denk dat we dat moeten laten rusten. Dat de kinderen die het van binnen voelen, die geven dat vanzelf aan. En de kinderen die dat niet voelen, laat ze zijn. Maar wat wel belangrijk is, en dat is een ander ding, dat is dat biedt alle kinderen evenwaardig speelgoed aan. En evenwaardige ontwikkelingsmogelijkheden. Dus beperkt dat niet tot een bepaald gender. Dat betekent dat als meisjes willen stoeien, lekker laten stoeien, lekker laten ravotten, als dat gewoon stoere meiden zijn, perfect. Maar dat betekent nog niet dat ze een jongen zijn. Je hebt ook als het gaat om, als ik kijk naar de Grieks-Romeinse mythologie, heb je heel veel verschillende godinnen. En er zitten hele stoere bij, er zitten hele moederlijke bij. Je hebt dus heel veel verschillende vrouwbeelden. Je hebt ook heel veel verschillende manbeelden. Die mogen er allemaal zijn, maar dat betekent niet meteen dat het ook een geslachtsverandering moet inhouden. Dus ik denk dat we daar voorzichtig mee moeten zijn en niet meteen alles daarop projecteren. Nee, want ik las laatst ook een onderzoek over dat een heel hoog percentage van de mensen die zich dan zo'n operatie hebben gedaan, dus een geslachtsoperatie, dat die spijt krijgen achteraf. Denk je dan ook dat komt of dat het ermee te maken kan hebben dat we eigenlijk zo van onze kern verwijderd staan, dus dat we ons meer laten meevoeren daarin of zo? Nou, we zijn natuurlijk, wat in die 2000 jaar kerkgeschiedenis hoort, is ook de verwerping van het lichamelijke. En het lichamelijke is bij uitstek het bereik van yin. En dus op het moment dat je de yin-waarde afwijst, wijs je ook het lichamelijke af. Maar dat betekent dat wij allemaal gewoon niet geleerd hebben in een goede verhouding tot ons lichaam te staan. En dan kan dus ook jouw lichaam, zoals het dan heet, een schaduwprojectie krijgen. Dat je gewoon jouw lichaam niet kunt accepteren of dat je moeite hebt met je lichaam. En dat kan zich uiten in alle mogelijke schoonheidsoperaties tot en met botox-inspuitingen toe, et cetera. En dat kan zich daarin uiten. Het kan ook in een grotere frustratie zich uiten. Dat je denkt niet in het juiste lijf geboren te zijn. En er zijn mensen, laat ik dat gewoon voorop stellen, die inderdaad gewoon echt heel gelukkig zijn met hun nieuwe lichaam. Maar ik heb ook gevallen meegemaakt waarin dat niet het geval was. Dus ik denk dat we gewoon heel voorzichtig moeten zijn. Hmm. Wat je denk ik ook wel ziet nu, zeg maar, dat vind ik ook van die extreme. Net als dat hele genderverhaal en zo. Je hebt nog veel meer van dat soort super extreme dingen die we nu allemaal tegenkomen. En voor mij voelt dat dan ook wel heel erg sterk, alsof je dan inderdaad in een soort van laatste stuiptrekking van een bepaald systeem zit of zo. Want het begint zo absurd te worden. Dat ik denk van ja, je kan het eigenlijk niet bijna nog absurder bedenken, dat dit gewoon een keer moet imploderen of zo. Nou, weet je wat het punt hier is? Is dat de ene groep vindt het heel erg absurd. Maar er is ook een groep die dit de norm vindt. Die dit dus niet absurd vindt. En dan kom ik op nog weer een ander verschijnsel. En dat is het volgende. En dat is dat op het moment dat je met een groep zit met gedeelde waarden. En die gedeelde waarden zijn heel vaak hogere waarden. Bijvoorbeeld je deelt eenzelfde religie. Je deelt eenzelfde kijk op het leven. Dan zullen dit soort uitwassen niet ontstaan. Maar op het moment dat groepen niet langer meer homogeen genoeg zijn, dus dat er te veel verschillende waarden door elkaar gaan lopen, zie je eigenlijk dat er niet meer een soort van vat is dat jou veiligheid kan bieden. En dan zie je dat wat normaal gesproken zich op een rustiger manier kon ontwikkelen, dat nu alle extreme gaat laten zien. En we zien natuurlijk nu met al die menging van culturen, wat ik op zich prima vind. Want daar gaat het niet om. Maar die menging van culturen betekent ook dat je een lange tijd nodig hebt. Je hebt zo anderhalve eeuw nodig voordat dat weer een soort van geheel wordt. En tot die tijd zie je dat het enclaves blijven. Dus dat duurt heel lang voordat dat met elkaar gaat mengen. Dus het duurt ook heel lang voordat daar een nieuw soort gemeenschappelijke basis gaat komen. En in die tussentijd zie je dus dat er allerlei verschillende onzekerheden komen. En je ziet dus nu een paar dingen. Ga ik eventjes terug naar het ideale geval, of ideaal, niet helemaal, maar goed. We gaan naar een Drents dorpje aan het begin van de vorige eeuw.
En dat waren van die boerderijen met waar als de kleinzoon trouwde, dan werd er weer een stukje aan de boerderij aangebouwd. En oma met de schort, daar zat het geld in. En dat was allemaal heel duidelijk. De structuur was duidelijk. Daar komt ook de tijd, het gezegde uit voort van als je als dubbeltje geboren wordt, word je nooit een kwartje. Maar alles was duidelijk. Wat betekende dat? Dat als daar iemand geboren werd met psychopathische trekken, dan functioneerde hij binnen een heel duidelijk systeem en was het voor hem ook duidelijk waar grenzen lagen. En dat betekent dat psychopathie binnen zo'n systeem nog te handhaven is. Maar wanneer iemand met psychopathische trekken geboren wordt in een systeem waar die duidelijkheid niet is, kan die dus ook extremer laten zien. En even voor de duidelijkheid, als ik het heb over psychopathie, dan heb ik het over een mens die ogenschijnlijk heel normaal functioneert. Maar pathos betekent lijden. De psyche leidt, en waaraan leidt hij? Aan het feit dat hij geen verbinding kan leggen met zichzelf, geen verbinding kan leggen met mensen en dus geen gevoel heeft. En wanneer deze mensen ingebed zijn in een hele duidelijke structuur, dan kunnen zij zien hoe ze zich moeten gedragen. Als zij niet ingebed zijn in een hele duidelijke structuur, dan zie je dat ze extremer kunnen worden in hun uitingen. En dan krijg je dus echt hele bizarre dingen. Dan kun je dus bijvoorbeeld iemand hebben die een kampcommandant wordt in de nazi-tijd en de meest vreselijke dingen doet, mensen over de kling jaagt, et cetera, en 's avonds gezellig thuis met zijn kinderen zit. Dus totaal gespleten. Wanneer een cultuur uit elkaar aan het vallen is, dan zie je dat deze mensen, en we schatten dat misschien zo'n 5% van de mensen met dit, laat ik maar zeggen, psychisch defect geboren is. Je ziet het niet aan ze, want ze kunnen hartstikke intelligent zijn. Maar deze mensen hebben eigenlijk één ding waar ze het meeste aan hebben, dat is macht. En dat betekent dat in culturen die uit elkaar aan het vallen zijn, of te snel moeten mengen, of te snel veranderen, dat deze mensen het makkelijkst kunnen bovendrijven. En het lastige is dat je ziet aanvankelijk niet dat ze dat zijn. Dat ga je opeens dat ontdekken als het misschien al te laat is. En dat is ook een verschijnsel wat ik nu zie. En dat je gewoon bij verschillende leiders in de wereld zie je het empathieloze machtsdenken. Het is altijd in de mooiste bewoordingen gekleed. En want het wordt goed verkocht. Dus dat is ook iets wat hoort bij zo'n tijd waarbij alles uit elkaar dreigt te vallen. Mm-hmm. En binnen die tijd moet je dus als mens zien te functioneren en op zoek proberen te gaan naar die balans. Voor een vrouw roep ik altijd van, dat is dan het huwelijk met haar innerlijke man. Niet de uiterlijke man, maar de innerlijke man. En voor de man het huwelijk met de innerlijke vrouw. Die moet daarna op zoek gaan. Nou, welke voorbeelden zie je? Als in de politiek hoef je niet te kijken voor de voorbeelden. En in Hollywood geloof ik ook niet. Hollywood hoef je ook niet meer te kijken, inderdaad. Dus je moet zoeken naar voorbeelden. En dat is dus ook heel, heel moeilijk. Want jonge kinderen, zeker tot 7 jaar, die zuigen de wereld in zich op. En die zuigen de voorbeelden in zich op. En daarom zei ik ook straks, van het begint aan de keukentafel. Als aan de keukentafel de kinderen zien dat de vader en de moeder harmonisch met elkaar omgaan, en dat papa ook mag huilen en dat mama ook sterk mag zijn, dan doet dat ongelooflijk veel met de kinderen. Mm-hmm. Maar als dat niet het geval is, dan zie je dat die kinderen straks opgroeien, dat hun kinderen ook weer niet leren. Dus weet je, ieder van ons die in zijn bewuste wereld, in zijn volwassen wereld, de moed heeft om die vragen te stellen aan zichzelf van, maar wat is het in mij dat ik hierop aansla? Wat is het in mij waar ik bang voor ben? En al die vragen stelt, dat noemt Jung schaduwwerk doen. Als je die moed hebt, dan zie je dat geleidelijk aan in de vrouw haar mannelijke stuk meer body begint te krijgen en in de man zijn vrouwelijke stuk meer body begint te krijgen. En dan zie je ook dat door dat schaduwwerk doen, kom je dichterbij die andere kant in jezelf, dichterbij dat innerlijk huwelijk. En weet je wat het mooie is? Dan krijg je spiritualiteit, een eigen vorm van spiritualiteit, krijg je erbij cadeau. En hoe moet ik dat precies voor me zien dan? Schaduwwerk? Nee, dat eigen spiritualiteit. Dat is dat jij in feite met elke godsdienst mee kunt doen, omdat je de kern ervan snapt en daar resoneer je op en jij weet dat die waar is. Dus de uiterlijke vorm is dan niet meer van belang, omdat je weet dat het gewoon om een universele wijsheid gaat en daar resoneer je mee. Dat is wel heel mooi, ja. En wat je net eigenlijk zei, hè, want het begint aan de keukentafel, maar dat is
ja, gevoelsmatig, waar het natuurlijk dan ook zo snel misgaat, is op het moment dat die ouders al niet dicht bij hun kern staan, ja, zeg maar. Dan heb je dat al, ja, dat zet je natuurlijk gelijk door op die kids ook. En dan nog voordat ze naar school gaan eigenlijk. Ja, ja. Maar weet je, ook hier moet je kijken naar de situatie waar we in zitten. Ik ga naar een eeuw geleden, naar het begin van de vorige eeuw. Dat, ga ik weer even naar Drenthe. Drentse veenstekers. Zit er nou toch al? Ja. Drentse veenstekers. 7 dagen in de week werken om te overleven. Hoeveel tijd had jij om überhaupt bij jezelf stil te staan? Om jezelf te ontwikkelen, et cetera. Dus wat we hebben gezien is dat we uit een maatschappij komen waarin het voor verreweg de meeste mensen altijd overleven is geweest. En toen hebben we heel kort een stukje welvaartsstaat gehad, dat we nu weer hard aan het afbreken zijn. En maar al die mensen die hebben dus meegemaakt dat hun ouders en grootouders alleen maar hebben gewerkt, hebben overleefd, et cetera. Die konden dus nog helemaal niet dat innerlijke werk doen op grote schaal, waar ik het net over had. Als jij 7 dagen in de week moet durfsteken en je hebt op zondagavond gewoon je enige lapje vlees in de week, he, dan val je neer, ben je moe en maandag begint het weer. Dus dat onze grootouders en ouders en overgrootouders dat allemaal niet zo makkelijk hebben kunnen laten zien aan de keukentafel, begrijp ik. En daarom is het juist zo belangrijk dat wij als volwassenen alsnog besluiten om die weg te gaan. Om in de spiegel te kijken en te kijken naar waar ben ik mee bezig? Waar laat ik me door meeslepen? Waar ben ik bang voor? Wat is het in mij? Zonder schuldgevoel, hè? Heel belangrijk. Want er is geen mens volmaakt, dus je moet ook niet zeggen van oh shit, doe ik het alweer. Nou kan je zeggen dat als je een complex 40 jaar lang hebt opgebouwd, dan ben je er niet in een maand van af. Dus je zult er nog heel vaak mee voor de bijl gaan. Maar je gaat het steeds sneller herkennen en op een gegeven moment ben je het voor. En dus ga daarmee aan het werk en dat betekent dat jij verandert. En wanneer je verandert, dan gebeurt er nog iets anders. Dat vind ik ook zo mooi. Weet je, als ik bijvoorbeeld nog heel erg een gebrek aan zelfvertrouwen zou hebben en oh jee, en als ze me maar aardig vinden, et cetera, dan kan ik ergens binnenkomen, maar dan heb ik een soort van een rode radar om me heen van vind mij aardig, want ik ben te kwetsbaar. Jij ruikt dat. Dat weet je niet, maar wat er dan gebeurt is dat je gaat automatisch op je tenen lopen. Je hebt het gevoel dat je wat moet doen. Kun jij dan nog jezelf zijn? Nee, dan ben je in feite gevangen in een probleem van een ander. En als dus een heleboel mensen niet aan zichzelf werken, kunnen wij dus ook niet goed aan elkaar relateren. Want je kunt jezelf niet zijn. Maar wanneer je wel aan jezelf werkt, als je in dat proces zit en dus die ander niet nodig hebt om jou te bevestigen, geef je die ander ruimte. Je geeft die ander vrijheid. Die ander kan zijn wie die kan zijn. Die kan zichzelf gaan ontwikkelen. En of het nou om mannen of vrouwen gaat die op dit pad zijn, je voelt je veilig bij ze. Want je hoeft niks. Maar het mooie is ook dat hoe meer ze schaduwwerk doen, hoe minder ze ook in staat zijn om nog iets ten nadele van jou te doen. En dat je steeds meer gaat weten van, als ik dat doe, doe ik het uiteindelijk ook tegen mezelf. Doe ik het tegen het geheel. Mm. Dus dat is ook weer die aangeboren spiritualiteit die dan wakker wordt en die er dan bij komt. Mooi. Oké, Karin. Als ik dan eventjes zo het eerste gedeelte van ons gesprek voor mijn gevoel samenvat, is het eigenlijk dat we sowieso al richting het einde van een tijdperk gaan. Ja. En dus dat loopt automatisch al. En eigenlijk wat we eraan kunnen doen om dat proces te versnellen, of eigenlijk ja, beter bij te dragen, is dat we met onszelf aan de slag gaan. Ja, in principe wel. En dat is dan het bekende wat ik dan noem, wat ik daar straks ook al heb genoemd, het schaduwwerk. En Jung die definieerde de schaduw als dat gedeelte van je psyche in het persoonlijk onbewuste, waar 2 dingen zitten. Je krijgt het er warm van. Ik krijg het er warm van. Zo van nou, aan de slag. Mogen opa. Gaan we, dus, nu ga ik er goed voor zitten. Heel goed. Nou, maak je borst maar nat. Gaan we aan de slag. Dus, maar Jung die zei, de schaduw dat bestaat eigenlijk uit 2 dingen. De schaduw bestaat uit alles wat je niet meer weet van jezelf, niet meer wil weten van jezelf of nog niet weet van jezelf. En in dat laatste zit iets bijzonders, want ook jouw verborgen gaven en talenten zitten daar. Dus het idee van schaduwwerk doen is niet alleen maar gewoon alle shit naar boven halen,
maar vooral ook vissen naar je talenten en dat wat zich nog wil ontplooien in je. Dus die heeft een lichte en een donkere kant. En nou wil ik over dat schaduwwerk iets zeggen, want in feite heb ik die eerste opzet er al van laten zien. De grote vraag is simpelweg van, wat is het in mij dat ik meen hierop zo aan te slaan of waarom ik hier zo op reageer? Jung was in dat opzicht ook nogal duidelijk en ook wat bot, dat als hij van die overijverige, behulpzame mensen zag, dan moest hij niks van hebben. Dat noemde hij liefdadigheidshyena's. En dat woord, dat kan ik ook wel begrijpen, want je ziet vaak dat mensen gewoon overdreven behulpvaardig zijn en jou daarmee ontzettend in de wielen rijden. Als iets wat hunzelf dwars zit, dat ze dan bij jou neerleggen in projecties. Jung zegt altijd van, wat is het in jou dat je meent je te moeten bemoeien met iets buiten jou? Dat is een hele moeilijke vraag in onze tijd. Waarom? Omdat we zien zoveel onrecht en daar wil je tegenin, daar wil je tegen vechten, daar wil je tegenaan gaan. Maar dat gaat je uitputten wanneer je niet eerst die innerlijke vraag hebt opgelost. Dus als je ziet waarom je het doet, waarom je daarmee bezig bent, wat het in jou is, dan zie je dat je daarna veel toegeruster bent om het gevecht te leveren en dan gaat het niet onder je huid zitten. En als ik bijvoorbeeld kijk, om even een voorbeeld te nemen dat ietsje verder weg ligt dan het coronagebeuren nu. Dat is toen de angst voor terroristen kwam. Hè, de strijd tegen het terrorisme na 9-11. Nou, heel veel mensen gingen daar helemaal in mee en die waren ontzettend bang voor terrorisme. Maar er is op een gegeven moment iemand gezegd die zegt van ja, maar er sterven per jaar meer mensen aan medische missers dan aan terrorisme. Nou, die persoon die is helemaal zwart gemaakt, maar het is cijfermatig wel waar. En waarom geeft dat zoveel emotie? Waarom is er zoveel angst? Nou, dan is de vraag van, dat beeld van een terrorist. Dat vraag ik ook aan mijn studenten. Vraag van, als je nou een terrorist beschrijft, wat doet nou een terrorist? Wat is dat beeld? Nou, een terrorist is natuurlijk iemand die zich met agressieve middelen verzet tegen een bestaande structuur. Als ik het even heel elementair zeg. Dan kun je dus die vraag naar binnen gooien van, is er iets in mij misschien heel erg boos op de manier waarop ik mijn leven heb gestructureerd en de keuze die ik maak? En dan kan je dus komen bij misschien wel een talent dat zich zo graag wil ontwikkelen, maar nooit kans heeft gehad. En Jung heeft heel vaak gezegd dat de grootste talenten, de gaven en talenten die niet ontwikkeld worden, dat worden de meest destructieve tendensen. En als ik dan zie hoe destructief onze wereld is, dan is het eigenlijk heel hoopvol. Want dat laat zien hoeveel talent er nog onbenut is. Ja, en daarmee kom je er eigenlijk ook uit op dat soort van de buitenwereld ook maar gewoon een projectie van je binnenwereld is eigenlijk. Ja, en die buitenwereld is reëel. En tegelijkertijd de manier waarop hij bij jou binnenkomt is van jou. En als ik dan weer terugga naar die terrorist, op het moment dat ik bezig ben met de vraag van, maar wat is er eigenlijk heel erg boos in mij? En ik ben daar rustig mee bezig. Dus niet overdreven en toestanderig, maar rustig mee bezig. Gewoon die vraag herhalen. Ga je rustiger staan tegenover het terrorisme buiten je? En kun je realistisch het gevaar zien? Want het gevaar is er. Alleen, het is een andere orde van grootte dan wanneer je er met een heleboel emotie een projectie instopt. Dus het werken aan jezelf is, dit is die eerste stap. Dat is een hele grote stap. Maar ik blijf benadrukken, doe het kalm en doe het rustig en wijs jezelf niet af. Want dan kom ik weer op onze cultuur. En wij leven in een yang-cultuur en in een yang-cultuur moet je voor alles vechten. Dus we hebben zo'n beetje het idee van als je niet geknokt hebt om aan jezelf te werken, dan is het niks waard. Nou, dat het ook heel makkelijk kan gaan en heel vanzelf, dat kan ik je op een briefje geven. Alleen maar openstaan en met die vraag bezig zijn kan betekenen dat het 's nachts in je dromen gaat doorwerken en dat er hulptroepen in je eigen onbewuste worden gearrangeerd. En waarbij je helemaal niet gewoon hoeft te zuchten en te piepen en te klagen en weet ik wat al. Er zullen gewoon confrontaties komen, maar zo ontzettend hard hoeft het niet te zijn. En dat betekent ook dat als jij de confrontatie met jezelf aangaat, dan moet je ook niet bikkelhard voor jezelf zijn. Dat is nergens voor nodig. En ik benadruk altijd, wees gewoon lief voor jezelf. En als je weer uitglijdt, gewoon, zwa, hoort erbij.
Maar dat is dus onze cultuur van. Je moet ervoor strijden, je moet ervoor geknokt hebben, je moet je bewezen hebben. Geldt op dit gebied helemaal niet. Dus die vraag stellen en mee bezig zijn, kom je er niet uit? Prima. Laat hem lekker doorwerken, haal hem gewoon af en toe weer naar voren. En op een gegeven moment komen die antwoorden. Dat onbewust heeft een ander ritme. En dat zal op een gegeven moment op de juiste momenten zal het je dingen laten zien die op dat moment voor jou belangrijk zijn. Dus ga er niet gewoon als een bok op de havenkist opstaan. Want daarmee kom je eigenlijk alleen maar verder van huis. Mm-hmm. En het openstaan is dus heel erg belangrijk. Maar wat ik net al zei, het is onze cultuur dat we vinden dat we daar gewoon hard voor moeten vechten. En dat is ook weer dat idee van die verbinding kwijt zijn. Ga ik naar het begin van die kerkgeschiedenis ook. En dat is heel sterk, die heeft een heel sterk stempel gedrukt op de hele westerse samenleving. Daarmee ook op Amerika, die voor een groot deel toch uit westerse immigratie is gekomen. Dan zie je in feite dat, wat we voor de pauze al hebben geconstateerd, dat dat eenzijdig yang-denken, dat heeft zich heel sterk ontwikkeld. Dat is ook dat idee van doen en actie en klaarstaan en meteen dit. Terwijl, als ik kijk naar de grote kracht van yin, dat is altijd zo leuk. Hè? Dat vraag ik nogal eens als ik lezingen geef of als ik met studenten werk. Van, als je nou yin moet beschrijven, het vrouwelijke in de kosmos, wat zou je dan beschrijven? Nou, dan krijg ik inderdaad dingen als zorgen en dat soort woorden. Maar er is één heel groot begrip dat bij yin hoort en dat niemand noemt. En dat is een hele positieve kwaliteit die als negatief geworden is in onze cultuur. En dat is het woord wachten. En echt yin weet dat de dingen op hun tijd komen. Je kunt door allerlei trucs uit te halen die maan niet sneller in zijn omloop laten gaan. Echt yin weet dat het kind dat de zwangere vrouw draagt op zijn eigen tijd komt. Dat kun je niet versnellen door trucken uit te halen. Ja, we doen het nu met techniek. Maar dus yin is een vorm van kunnen wachten tot dat wat geboren wil worden zich aandient. Maar niet passief van, oh god, en dan moet ik gewoon zitten wachten. Nee, dat yin is actief, blijft met eigen dingen bezig, blijft creatief en weet dat de dingen gebeuren zoals ze gebeuren. Mm. En als je dus dat schaduwwerk gaat doen en je hebt geduld met jezelf. En het moet niet meteen, maar je hebt geduld met jezelf. Je kunt dus wachten, je brengt die yin-kwaliteit in en je laat het gewoon gebeuren. Maar je bent wel heel eerlijk naar jezelf. En dan zul je zien dat het veel minder moeite kost en het veel sneller gaat. Mm. Maar door die verbinding die we kwijt zijn geraakt met dat yin, zijn we überhaupt de verbinding met onszelf kwijtgeraakt. De verbinding met het religieuze, de verbinding met de ander. Wat ik nou zo mooi vind, hè, dan zie je, ik noemde daar straks ook al van, we zitten op een heel belangrijk snijpunt in de geschiedenis. Echt, de eeuwen waarin wij nu zitten, het zijn ongeveer 2 eeuwen, die zijn zo waanzinnig belangrijk. Als ik kijk naar alle belangrijke liefdesgeschiedenissen in de westerse cultuur, en of nou Romeo en Julia neem, of Eros en Psyche, of Eloïse en Abelard, of wat dan ook. Al die grote historische liefdesgeschiedenissen uit onze westerse cultuur hebben één kenmerk gemeenschappelijk. Ze lopen allemaal verkeerd af. Er is er geen één die een gelukkig huwelijk op aarde krijgt. Eros en Psyche in de hemel en alles gaat dood en jammerlijk en toestanden. En in feite zie je dat wat collectief ervaren wordt als de juwelen van de literatuur in je geschiedenis, weerspiegelt ook de onbewuste situatie van die cultuur. Dus die onbewuste situatie van die cultuur weerspiegelde de afstand van het mannelijke en vrouwelijke al die tijd. En dan kregen we, nog in de 12e eeuw, kregen we de minneliederen met de troubadours. En die waren zachter en liever van aard, maar daar heeft de kerk weer een stokje voor gestoken, dus dat ging ook niet door. En dan komen we in onze tijd. En ik heb daar straks al laten zien dat die vrouwelijke ontwikkeling is opgekomen. En wat zien we dan? Dan zien we gewoon dat op een bepaald moment komt dan Dan Brown met zijn boek. Eigenlijk het boek waarin hij, als het gaat om een liefdesgeschiedenis, de liefdesrelatie tussen Jezus en Maria Magdalena weerspiegelt. En dat is een spirituele relatie. In dat boek, de Da Vinci Code, zie je eigenlijk dat het draait om, wel een heleboel eromheen, maar dat die essentie is van, er is hier op aarde een man. En die heeft op aarde een daadwerkelijke relatie met een vrouw en die is ook nog spiritueel. Dus het eerste beeld in al die eeuwen dat er een spirituele, aardse, gelukte relatie is. En
Dat was waarnaar onze ziel collectief verlangde. Dus wat gebeurde, dat boek dat verkocht als ik weet niet wat. Het vloog de winkel uit. En waar ook, je zag mensen het lezen. En mensen waren erdoor gegrepen. Het werd verfilmd, et cetera. Het heeft wereldwijd is dat enorm aangeslagen. En toen ik dat zag, toen had ik zoiets van... Dit is echt het begin. Je ziet twee dingen. In diezelfde periode, en je denkt dan niet in jaren, maar je denkt dan in een decennium, zag je Rowling met Harry Potter. En wat bracht Harry Potter terug? Het was een kinderboek, maar ik denk dat meer volwassenen dan kinderen het hebben gelezen. En wat bracht Harry Potter? Die bracht de betovering van de wereld terug. We zijn door dat eenzijdige denken, het analytisch denken, het wetenschappelijk denken, we hebben de wetenschap tot religie verheven. Door dat denken zijn we in een koude wereld terechtgekomen. En waar we behoefte aan hebben is een betoverde wereld. Waar we vol verwondering kunnen kijken en van binnenuit ons mee kunnen verbinden. En dan zie je die twee boeken komen, vlak in dezelfde tijdperiode. En dat was voor mij een signaal van, we zijn op de goede weg. En de Da Vinci Code zelf, ja, het spijt me, ik vond er niks aan. Maar goed, dat was mijn probleem. Maar dat komt ook omdat ik gewoon de boeken kende. En die kende ik al 20 jaar. Waar Da Vinci het allemaal uitgehaald had. En ik kende gewoon het hele beeld. Al heeft er alleen een heel verhaal omheen gedaan. Maar het had voor mij gewoon niet de show die het voor anderen had. Maar doordat ik zag hoe het aansloeg. Hoe dus een collectief aansloeg op een beeld dat geschapen werd. En wist ik gewoon van, we zijn een volgende fase ingegaan in die ontwikkeling. Maar dat betekent ook, en dan kom ik weer terug op jouw vraag. Dat kan niet anders dan door naar binnen te keren, om die verbinding te brengen. En dat betekent dus dat veel mensen op zoek moeten gaan, van binnenuit ook die klop op de deur krijgen, op zoek moeten gaan naar die verbinding in zichzelf. En veel hebben daar hulp bij nodig, omdat er zo weinig voorbeelden zijn. Maar die weg naar binnen, dus die vraag, dat schaduwwerk doen, die vraag naar jezelf, dat is een heel belangrijke weg. En vervolgens kun je ook nog bezig zijn als man met het vrouwelijke in jezelf en als vrouw met het mannelijke in jezelf. Dat zijn nog wat extra stappen die je kunt zetten. En hoe zie je dat dan? Want ik moet nu heel erg denken aan Isa de Lezing ook voor een groot deel. Waar ik bij haar eigenlijk over de persoonlijke, ja, je hebt het natuurlijk net niet meegekregen, maar over de persoonlijke lijn eigenlijk ging van strijden tegen het systeem. En daarmee dus ook het erkennen van het systeem eigenlijk, dus ook het in stand houden ervan. Naar eigenlijk die innerlijke strijd oplossen. En daarmee dus ook een stukje, zeg maar, zo mijn interpretatie dan, het stukje in het collectief helen, in die collectieve strijd helen. Ja, hoe zie jij dat dan? Ja, weet je, wanneer je ziet dat het systeem waarin je functioneert zoveel mensen pijn doet, dan roept dat een terechte verontwaardiging op. Hè? Jung die heeft het over, er gebeuren dingen die tegen de levenswetten ingaan, zoals hij dat dan noemt. Ik kan me voorstellen, ik heb ook een bepaalde eigen vorm van strijdvaardigheid, dat je gewoon zegt van ja, maar daar wil ik tegen ingaan, daar moet ik tegen ingaan. Wat ik daar straks ook al gezegd heb, dat gaat alleen maar goed lukken voor jezelf en ook voor anderen, wanneer je eerst die innerlijke vraag hebt opgelost. Want anders dan leg je ook een stuk van je frustratie daar neer. En op het moment dat je dat innerlijke stuk onvoldoende hebt opgelost, zie je iets anders. Misschien moet ik dan eventjes een zijpad maken. Zijpad bewandelen. Op het moment dat jij je ontzettend irriteert aan iets, als je heel erg geraakt bent door iets, dan is dat andere is een wandelend symbool voor iets wat in jouzelf niet heel is. En elke keer als je dat symbool tegenkomt, en dat kan zijn op televisie of waar dan ook, dat je het symbool tegenkomt, op het moment dat je dat beeld ziet, of je hoort die stem, of je hoort het idee, op dat moment komt dat bij je binnen en het onbewuste dat staat wagenwijd open en dat zegt van, ha, daar heb ik hem weer. En die zegt dan, dat kan ik dus gebruiken om je even wakker te maken dat er nog iets in jezelf speelt. Maar wat gebeurt er? Elke keer wanneer jij dat buiten jezelf ziet, word jij emotioneel. En op het moment dat je dan daar weer tegen gaat vechten, put je jezelf uit. Ben je extra bezig met dat beeld wat jou juist emotioneel maakt. Dus je komt in een soortement van loop terecht. En dan kom je niet meer uit wanneer je niet eerst dat innerlijk stuk hebt opgelost. En als ik dat dan in een beeld probeer weer te geven. Stel je voor dat je hartstikke ruzie hebt met je buurman. Dat verveelde vent en noem maar op, dus ook echt vervelend. Mensen kunnen ook een beeld zijn terwijl ze echt vervelend zijn. En je hebt daar ruzie mee. En hij beschuldigt jou van alles en nog wat. Dus jij bent voor hem een wandelend symbool van iets wat in hemzelf niet goed zit. En jij ergert je aan hem, dus hij is ook een wandelend symbool voor jou. Nou,
elke keer wanneer jij die buurman ziet, raak jij van slag. Dus op het moment dat jij gewoon lekker zondagochtends aan je kopje koffie zit en die buurman komt voorbij en je ziet hem, drink jij niet lekker je koffie meer. Want er is een beeld voorbij gekomen dat onbewust resoneerde met een complex wat in jou niet goed is. Omgekeerd ook, als je buurman wil pesten, hoef je alleen maar langs te lopen. Ja. Dus, maar dat betekent dat op het moment dat jij nagaat van, maar waar kan hij bij mij op inhaken? Wat is dat in mij? Kan hij langslopen en raak jij niet meer van slag. Maar als jij langsloopt, raakt hij nog wel van slag. Hmm. Maar dat vergt eigenlijk, want ja, dit is voor mij zo de essentie, voelt het. Want het vergt een complete eigenlijk verandering in het bijna collectieve denken van nu, denk ik wel. Waarin alles buiten jezelf wordt gelegd constant. En je aan alles zit te wijzen wat buiten jou triggert. Van dit moet opgelost worden en ik ga er niks aan doen, maar iets van boven moet het oplossen. Nou, dat is natuurlijk een groot onderdeel van waarom we nu hierin zitten. Maar het vereist dus zo'n omdenken eigenlijk naar alles naar jezelf trekken en dus zelfverantwoordelijkheid nemen, hebben we even weer. Over dus elk facet in je eigen leven. Maar dat is wel heel anders dan wat er nu wordt eigenlijk gepusht in de maatschappij. Ja, nou weet je, op het moment dat je in dat proces bezig bent wat ik net schilderde, wil dat niet zeggen dat jij niet terecht boos kunt worden op iets buiten je. Maar je bent veel beter in staat om te zien of jij überhaupt in staat bent om daar op dat vlak iets te doen. Of dat jij misschien beter je energie ergens anders kunt richten om het op een andere manier te gaan aanpakken. Je bent veel beter in staat om in te schatten wat er gedaan moet worden. Je hebt een veel langere adem, want je put jezelf niet uit door alle emotie. Je kunt er rustiger in staan. Dus je hebt een veel bredere kijk. Dus het wordt een heel ander iets. En het maakt het dus ook mogelijk om op een gegeven moment te zien van, dit is een structuur die zo in zichzelf ronddraait dat ik daarbinnen niet verder kom. Dan ga ik een structuur daarbuiten opzetten. En als ik bijvoorbeeld kijk naar Fulmi, die helemaal niet de behoefte heeft zelfs om binnen het gangbare rechtssysteem zijn aanklachten in te dienen, maar een eigen rechtssysteem opzet. Dat is bijvoorbeeld zoiets. Dus je kunt dan ook veel beter kiezen om in plaats van dat stuk, dat systeem te bevechten, te zeggen van, ik bevecht het op een andere manier. Namelijk door mij als creatief mens volledig te ontplooien, mijn eigen talenten in te zetten, de mensen te voeden die ik voeden kan. En degene die dan leiderschapskwaliteit hebben, kunnen daarmee verder gaan. Je neemt je natuurlijke positie in. Dan heb je ook niet het idee van, ik moet de macht hebben, dus ze moeten vooral mij zien. Nee, je bent natuurlijk, je weet wat je plek is, omdat je die ander niet nodig heeft. Je hoeft niet bevestigd te worden. En je kunt dus dan veel beter helpen bouwen aan iets positiefs. En mijn oproep is eigenlijk van, sta je niet blind op alles wat mis is in de wereld. Er is ongelooflijk veel mis. Bekijk het zo objectief mogelijk. Ga gewoon met dat eigen stuk aan de slag. En ga bouwen aan het positieve. Ga bouwen aan het creatieve. En werk mee aan het bouwen aan die enorme omslag waar onze tijd mee bezig is. Want zolang je in die strijd blijft hangen, zeg maar, dan. En ik bedoel, ik heb hier ingezeten. En volgens mij heeft iedereen er wel op zijn minst even ingezeten. Maar zolang jij daar heel erg in blijft hangen, gaat het ook je creatiekracht, denk ik, in de weg staan. Maar ik denk ook weer tegelijkertijd niet, want het gevaar is wel door te zeggen van ja, er is heel veel mis met de wereld. En bouw aan dat nieuws. Ik denk wel, de stap die er wel voor hoort, is dat je wel bekijkt wat er mis is in de wereld. Zonder dat je daar inderdaad dat heel erg persoonlijk tot je laat nemen. Precies. En vanuit daar daadwerkelijk gaat bouwen aan iets anders. Ja, ik ben ook, zoals je weet, dat vorige podcast uitgebreid over gehad. Ik ben heel erg in die geschiedenis van machtsverhoudingen gedoken. En ook de geschiedenis van de financiële verhoudingen. Dat is ook een verhaal apart. En ik ben heel blij dat ik dat gedaan heb, want daardoor heb ik een overzicht. En op het moment dat je dat overzicht hebt en je snapt het systeem en je ziet waar het mis is, dan kan je er veel beter mee omgaan dan wanneer al die willekeurige verhalen en dingen op je afkomen en je het niet kunt plaatsen in dat grotere geheel. Mm-hmm. Dus ja, weet hebben van hoe het in elkaar zit is heel belangrijk. Maar volgens ook weet hebben hoe het in elkaar zit in jezelf is heel belangrijk. Dat is de volgende stap dan. Ja. Ja. En dat is natuurlijk wel het mooie van deze tijd, zeg maar. Je wordt er zo ingeduwd dat je bijna niet anders meer kan dan in ieder geval eerst de buitenkant te bekijken en dan hopelijk ook door naar binnen te gaan. Ja, maar je ziet ook, het lastige is dat in de diepste lagen van de psyche hebben we onze instinctpatronen. En die zijn ongelooflijk belangrijk. En instincten zijn
neutrale dynamieken van de psyche. Een instinct is er om ervoor te zorgen dat jij in tijden van gevaar zonder na te denken handelt, opdat je de soort in stand houdt. Dus het liefst ook het individu, maar als dat niet mogelijk is, in elk geval de soort. En dat werkt op alle mogelijke momenten. Ik bedoel, als je vliegt, dan krijg je daar de vlieginstructies van. En mocht de cabinedruk onverwacht wegvallen, dan komen automatisch met het gebaar zuurstofmaskers naar beneden. En er wordt altijd bijgezegd, ouders dienen eerst zichzelf het zuurstofmasker op te zetten, alvorens hun kinderen te helpen. Wat is namelijk een instinct? In acuut gevaar zegt het instinct, mevrouw, meneer, u hebt kinderen gehad. Die kinderen kunnen nog kinderen krijgen, zijn belangrijker voor de soort, dus die eerst. Sta je niet bij stil. Dus je moet erop gewezen worden dat dat gewoon niet altijd werkt. En zo zie je ook dat in een situatie van gevaar, en dat is met name wanneer mensen een diffuse angst hebben. En een diffuse angst is een angst voor iets dat moeilijk grijpbaar is. Een virus bijvoorbeeld. Klimaat. Klimaat is er ook een. Aliens, het ideale triootje om het zo maar te zeggen. Die kunnen je goed bang houden. Kijk, voor een oorlog kan je nog proberen weg te rennen, maar goed, de rest. Maar wanneer je dus bang bent, dan zie je dat op een gegeven moment er bepaalde hersendelen ingeschakeld worden die maken dat die voorhoofdskwap niet goed meer werkt, dat je niet meer goed onderscheidend kunt denken. En dan val je terug op instinctpatronen en instinctpatronen wensen een leider. En ik roep altijd van, en de eerste, de beste breedbekkikker, die een paar flinke kreten uitslaakt, dan kunnen mensen achteraan gaan lopen. Maar dat zijn met name mensen die geen of onvoldoende schaduwwerk hebben gedaan. Want degene die wel schaduwwerk hebben gedaan, die zullen ogenblikkelijk op het moment dat ze merken van, ik word bang en ik wil achter die aanlopen, weer die vraag kunnen stellen van, maar waarom doe ik dat? Wat is het in mij dat ik dat belangrijk vind? En dan ben je er eigenlijk alweer van weg. En wat je dus ziet, dat is dat in onze hele cultuur met dat extreme yang-denken hebben wij nooit de weg naar binnen bewandeld. Ja, er waren natuurlijk wel groepen en psychologen, maar in de cultuur zelf zie je dat we dat niet leren. Kijk maar naar het verzekeringswezen. Als je de schuld op een ander kunt schuiven, halleluja. Je leert ook niet met je eigen verantwoordelijkheden omgaan. En wanneer je dat niet leert, dan blijf je dus anderen de schuld geven, maar dan ontwikkel je jezelf ook niet en blijf je dus bevattelijk voor manipulatie, voor beeldmanipulatie, voor hypes en voor al dat soort zaken. En je gaat gewoon mee. Dus een deel van de mensen zal die klop op de deur niet ervaren. Die zit in een andere psychische modus en die werkt zolang mensen bang worden gehouden. Dus die zul je ook niet bereiken. En ik hoor dus heel regelmatig van, ja, hoe kunnen we die bereiken? En dan is mijn vraag weer, wat is het in jou dat je die bereiken wilt? Ja, het is ook zo zonde als je erover nadenkt dat niet iedereen dat gaat bereiken. Want de kracht die je ervaart op het moment dat je zelf verantwoordelijkheid gaat nemen, wat misschien in het begin moeilijk is of wennen is of whatever. Maar als jij de kracht die daaruit voorkomt verder van zelfverantwoordelijkheid nemen, namelijk dus ook dat je eigenlijk alles kan creëren wat je wil. En de kracht van je potentie ervaren, zou ik willen zeggen. Ja, dat is zoiets moois. Dat zou je eigenlijk willen dat iedereen dat ook ervaart. Ja, en toch moet je je afvragen van waarom wil je dat iedereen dat ervaart? Gemeen, hè? Ik had hem ook kunnen verwachten dat hij ergens een keer terug naar mij ging komen. Hey, en Karin, want hoe zie jij dan de komende tijd eigenlijk een beetje voor je? Ik vind het een heel fascinerende tijd waarin we terecht zijn gekomen. Maar ik denk dat we nu de moeilijkste fase aan het binnengaan zijn. En dat zal voor een aantal mensen. Wat je ziet is dat, dat verhaal wat ik altijd vertel, want ik vind dat zo ontzettend mooi, dat ik heb, misschien 15, 20 jaar geleden, heb ik voor het tijdschrift, toen nog het tijdschrift Prana, De kracht van de nu. Eckhart Tolle geïnterviewd. Ontschoot even zijn naam. En ik wist natuurlijk al die aspecten aan de hemel die komen gingen. En dat we gewoon hele zware decennia tegemoet zouden gaan. Dus ik zei tegen hem van hoe zie je dat? Zie je dat ook? Hè? Heb je een andere kijk erop? Hij werkt niet met astrologie, maar zie je een andere kijk? En ik vergeet nooit wat hij zei, want het is zo de essentie. Hij zegt, het nieuwe is al lang begonnen. Maar het oude maakt een beetje veel lawaai bij het doodgaan. En dat vond ik zo mooi. En dat is het eigenlijk. Alleen, wij zitten nu in dat lawaai. En
Er zal echt geprobeerd worden in het komende decennium, want het is niet in 1-2 jaar voorbij, het komende decennium, om toch die verplichte identificatie met alles erop en dran, waar de QR-code een voorloper van was. Het contant geld dat ze eruit willen gooien. Dus ik roep tegen iedereen van betaal overal principieel contant. Maak het ook duidelijk dat je dat belangrijk vindt. Het gaat echt een gevecht van hart tegen hart worden. En daar moet je gewoon in blijven staan. Want dit is gewoon zo'n eindtijdverschijnsel. Dat is de ene kant. Dat is wat we aan de buitenkant meemaken. Tegelijkertijd wil je niet weten hoeveel moois er gebeurt. Hoeveel mensen beginnen elkaar te helpen, elkaar te herkennen. Nieuwe systemen te ontwikkelen, nabije systemen, boeren te helpen, financieel elkaar te helpen. En wat nu belangrijk is, is dat mensen van elkaar gaan weten wie daar allemaal mee bezig zijn. Want het zijn er veel meer dan je op het eerste gezicht denkt. En op het moment dat, zoals het dan heet, momentum krijgt, als dat een bepaalde hoeveelheid wordt, dan zie je dat ook het energieveld gaat veranderen. En dat mensen ook wakker gaan worden. Dus er gaan een heleboel dingen tegelijk gebeuren. Zowel hele mooie dingen als hele moeilijke dingen. Alleen in het nieuws zie je alleen de ellende. Dus daar moet je dan maar even voorzichtig mee zijn. Maar ik heb zelf wel het idee, als ik bijvoorbeeld kijk naar het volgende, misschien een stap die heel ver weg ligt. Maar ik kijk dus heel erg veel naar cycli. En er is een... We zitten nu in een bepaald patroon van planeten aan de hemel. Dat is een patroon dat is rond 1170 voor Christus heeft zich dat ook voorgedaan. En in die hele tussenperiode niet meer. Dus er is maar één periode in de geschiedenis die je kan vergelijken. En dat was het einde van de beschaving van de bronstijd. En dat was de grootste wereldbeschaving van die tijd. Het einde. En dat was in een paar decennia gebeurd. En dat was doordat de samenleving te complex was geworden. En door allerlei toestanden er gewoon zand in de raderen was gestrooid. Precies als wat er vandaag de dag gebeurt. En wat je ziet is dat die cultuur die verdween. En toen is het in de geschiedenis is het een hele donkere periode geworden. Maar we hebben nu diezelfde combinatie aan de hemel. We zitten ook in feite denk ik dat de westerse beschaving gewoon zichzelf aan het ondergraven is. En dat kun je ook astrologisch zien, dat er een verschuiving naar China gaat komen. Maar ik denk niet dat het de China is zoals we dat nu kennen, maar dat China ook nog door heel veel veranderingen heen gaat. Dus die verschuiving zie je, maar er is één verschil met 1170 voor Christus. En dat is dat wij toegaan naar een bepaalde combinatie aan de hemel, die ook bijna nooit voorkomt. En als ik naar de geschiedenis kijk, is die ook maar één keer voorgekomen. Dat is in de Egyptische tijd. Ik ben even de farao vergeten van wie het was, maar het was een farao die je ook bijna niet in de boeken tegenkomt. Waarom? Er is in zijn tijd heel weinig gebeurd. En wat zijn onze boeken? Nou, ik herinner me nog van op de middelbare school hadden wij de kalender der wereldgeschiedenis, pluts, hè, zo'n prismaboekje. Nou, er stonden alleen maar oorlogen en verslagen en contracten in ongeveer. Nou, en in die tijd van die farao waren er geen veldslagen. Dat was dus een hele vredelievende tijd waarin die man enorm gebouwd heeft aan tempels, aan allerlei andere voorzieningen. En dat is dus een combinatie aan de hemel waar wij tegemoet gaan, die wij tegemoet gaan. Hmm. En dat is dus echt uniek. Dus ik voorzie dat wij geleidelijk aan toegroeien naar een mentaliteitsverandering die heel anders zal zijn dan nu. En misschien dat veel mensen zich dat niet kunnen voorstellen. Maar je ziet het al gebeuren. Als je gewoon goed kijkt. Als je niet meegaat in die angst. Niet meegaat in alsmaar in die strijd. Maar dan zie je al gebeuren dat er steeds meer mensen zijn die beginnen te ontdekken dat waarden in het leven heel anders zijn dan ze dachten. Je ziet ook, dat is ook een cyclus die nu afsluit. We hebben eigenlijk begonnen een Jupiter-Saturnus-cyclus. Met het begin van de ontdekking van olie. En die cyclus van Jupiter-Saturnus, dat is een 200-jarige cyclus, die was heel erg gericht op de wereld van de stof. En die is dus net, vorig jaar, is die overgegaan naar de wereld van het element lucht. En dat is de wereld van de onderlinge contacten, de uitwisseling, het gesprek met elkaar. En je ziet dus ook dat er een energie is die langzamerhand weggaat van jezelf bewijzen door middel van de wereld van de stof, naar
het belang hechten aan zeg maar, de interacties die je hebt en de echte contacten die je hebt. En je ziet ook al geleidelijk aan steeds meer kritiek komen op het ontzettend vele gebruik van de sociale media en de telefoon, et cetera. Dus we zijn al een beetje aan het schuiven. En waar je oog voor moet hebben en ook zelf op moet bouwen is aan die nieuwe mentaliteit. En die gaat er gewoon komen. Alleen, hij kan iets eerder of iets later komen. En waar je je minder over moet opwinden, maar wel je op jouw manier tegen moet wapenen, is het kwaad wat ook bezig is met zijn laatste stuiptrekkingen. Dus ik denk dat de komende 10 jaar heel beslissend zijn, en de komende paar jaar eigenlijk al. Ja, zo voelt het voor mij eigenlijk ook wel. Want je hebt boeken voor je liggen. Eigenlijk het verhaal wat je net omschrijft komt ook al een beetje terug in die boeken en zo, toch? Of niet? Nou, ik heb verschillende boeken geschreven. Een van de boeken die ik geschreven heb, dat is het boek over het mannelijk in de vrouw en het vrouwelijk in de man. Waar ik heel precies beschrijf van hoe dat in zijn werk gaat. Dus als je schaduwwerk doet, wat er dan allemaal nog meer kan gebeuren. Maar een ander boek dat ik geschreven heb, dat ik jou wilde laten zien. Dat is ook een boek dat enorm tot de verbeelding heeft gesproken en nog steeds spreekt. We hebben het net over de Da Vinci Code gehad en over Harry Potter. Maar in het midden van de vorige eeuw kwam opeens Tolkien met de Hobbit en In de Ban van de Ring. Dat is ongelooflijk. Want die man die moet echt een lijntje met hierboven hebben gehad. Want als je ziet, het is een heel, heel eenvoudige man. Heel erg geobsedeerd door bezig zijn met taal en met allerlei dingen. Leefde als het ware innerlijk in een mythische wereld. En heeft dat opgeschreven. En heeft als het ware, naar mijn idee, zich bijna laten leiden door iets wat een toekomstvisioen was. En dat zie je dus vaker. Dat sommige mensen opeens een spreekbuis worden voor dat grotere, voor grotere tendensen. En dat kun je gewoon vooral ook afmeten aan het feit hoe de wereld daarop resoneert. En er is ontzettend geresoneerd op dat boek en nog steeds. Het is verfilmd, nou dat is echt. Het is zelfs de kerstfilm geworden. De films over Tolkien. En als je dat verhaal bekijkt, die verhaallijn, die vind ik echt waanzinnig. En die vat eigenlijk heel veel samen. Je ziet twee verhaallijnen lopen. De ene is natuurlijk Frodo, de hobbit, die uit zijn, zoals we dat noemen, comfortzone wordt gehaald. En die dan op een gegeven moment besluit van, als die ring naar de Domberg gebracht moet worden om het kwaad definitief uit de wereld te helpen en niemand doet het, dan moet ik het doen. En hij luistert daarmee naar een innerlijke klop op de deur. En het mooie van wat je ziet is dat hij weet niet of het gaat lukken. Hij weet niet hoe hij er moet komen. Hij weet alleen dat hij dat moet doen. En dat is dus ook een les voor ons. Namelijk, durf in het leven stappen te zetten zonder garantie op succes. Zonder te weten of het wel gaat lukken. Maar gewoon omdat je van binnen voelt dat je de stappen moet zetten. En ga die stappen zetten. En dat heeft hij dus gedaan. Dat is zijn ene verhaallijn. Daar ga ik zo verder op in. Dan heb je die andere verhaallijn en dat is Aragorn. En Aragorn stamt uit een koningsgeslacht. Maar daar zijn in het verleden generaties daarvoor zijn dingen misgegaan. Hij identificeert zich met wat mis is gegaan. Wil geen koning zijn. En zwerft. Dus hij volgt niet de roeping die hij had moeten volgen. Hij weigert in feite de verantwoording op zich te nemen om de koning te worden en dus ook zijn land te besturen. En dat is eigenlijk een beeld van de mens die zich identificeert met ik kan niks, ik ben niks, ik kom uit de verkeerde familie, noem maar op, met allemaal negatieve identificaties. Dus die zie je ook lopen. Nou, die twee lijnen die lopen naast elkaar in dat verhaal. Ga ik eerst even naar Frodo, naar die lijn. Dan zie je dus dat hij op een gegeven moment besluit van dan ga ik die ring naar de Domberg brengen en dan wordt hij vergezeld door Samgewissies. En dat is een hele, die zorgt voor hem. Hij die zorgt voor eten. En je zou dat kunnen noemen een stukje natuur van Frodo. Het is een instinctwereld, het stukje natuur. Dus je kunt Frodo zien als het bewustzijn, het individu dat beslissingen neemt. Maar hij moet rekening houden met zijn innerlijke natuur. Dat is Samgewissies. En als hij daarnaar luistert, dan komt hij verder. Maar je komt er niet wanneer je niet ook op de een of andere manier het gevecht met je schaduw aangaat. En dat is Gollum. En het mooie is dat Frodo beseft op een gegeven moment dat hij Gollum nodig heeft om bij de Doemberg te komen. En wat we psychologisch weten is dat wij het gevecht met onze schaduw nodig hebben om een volwaardig individu te worden.
Dus ook om onze ring van macht in het vuur te kunnen gooien. En wat je dan ziet in dat verhaal, dan zie je in feite dat de natuur in hem, Sam Gewissies, die moet niks van Gollum hebben. En Gollum probeert Sam Gewissies er steeds in te luizen. Dus je ziet dat, dat is in feite een innerlijk gevecht van de mens. Het is het innerlijk gevecht tussen de natuur die jou verder wil helpen en de schaduw die je erin wil luizen. En het enige wat je kunt doen is met jouw bewustzijn, met jouw ego, dus Frodo, kijken wat er aan de hand is en beslissingen nemen en voortgaan. En dan struikel je op je pad en er gaan dingen bijna mis. En je ziet ze dus steeds weer helpen. Maar je ziet dus dat die combinatie van de mens, zou je kunnen zeggen, als ik het als mens zie, dan is het de mens, Frodo, met zijn bewustzijn. Hij die rekening houdt met zijn instinctwereld en zijn innerlijke natuur, Sam Gewissies. En rekening houdt met zijn schaduw. En die dus ook gewoon daarmee het gevecht aan gaat, maar het ook eert. En dat in dat driespel kom jij verder en bereik je je doel. Dus je schaduw ontkennen of denken dat je er bent, heeft geen zin. Dat blijft gewoon steeds komen. Maar ook je lichaam, je natuur, het goed verzorgen van jezelf is net zo belangrijk. Dus dat is die ene verhaallijn. En dan zie je dat het Frodo dus uiteindelijk lukt. Maar niet zonder dat daarnaast ook anderen een eigen weg zijn gegaan. Dat loopt daar parallel aan. Maar ondertussen zie je dat Sauron, die werkt samen met Saruman. Nou, en Saruman met zijn opgefokte orks. Nou, ik zie dat als genetische manipulatie van onze tijd. Dus. De opgefokte orks. Ja. Dus je ziet dat helemaal onnatuurlijk. En uiteindelijk zie je dan dat het bos, de enten, de natuur slaat terug. En dat zien we ook nu. We hebben het zo bont gemaakt dat de natuur bezig is terug te slaan. Dus ook dat stukje zit erin. Maar je ziet dus dat het kwaad vindt altijd handlangers. Sauron vond Saruman. Het kwaad vindt altijd handlangers. Want het is lekker om bij de macht te zitten. Het is lekker om, zoals het dan heet, aan de goede kant te zitten van degene die macht, geld, et cetera hebben. Dus daar zal je altijd mee te maken hebben. En die kunnen ook heel ver gaan. Maar dan zie je ondertussen, ga ik naar Aragorn. En Aragorn heeft dus geen verantwoording genomen voor zijn leven. Voor wat hij moest zijn. En dan zie je dat Aragorn is verliefd op een elf, Arwen. En dat vind ik ook zo'n mooi beeld, want de boeken van Tolkien die zijn geschreven eigenlijk in de laatste 10 jaar dat Jung leeft. Dus ik denk niet dat hij daar nog mee bezig is geweest. Hij heeft het in elk geval niet echt over gehad. Maar wat je ziet is dat Jung heeft gemerkt dat als een man zijn vrouwelijke kant niet ontwikkelt, dan is die vrouwelijke kant niet realistisch. En hij zegt dan ook, dan dromen die mannen van elfen, van sprookjesfiguren of van heiligen of wat dan ook. En dan zie je ook dat die mannen in het dagelijks leven niet gelijkwaardig met een vrouw op een vrouw kunnen reageren. Dan is een vrouw of heilige of een heks en daartussenin zit niks. En in principe zie je dan dat op het moment dus dat die man die vrouwelijke kwaliteiten nog niet ontwikkeld heeft, geen schaduwwerk heeft gedaan, zie je dat die spiegeling is dus een sprookjesachtig iets dat nog geen menselijke kwaliteiten heeft. En ik vond het dus heel frappant dat uitgerekend Tolkien dan schrijft dat Aragorn verliefd is op een sprookjesfiguur, op Arwen. Maar wat zegt dan Arwen? Dat kun je zien als het vrouwelijke in Aragorn, dat op die deur gaat kloppen. En dat gaat zeggen van, je moet je verantwoording gaan nemen, je moet je gaan ontwikkelen. En die Arwen, die zegt dan tegen haar vader, de elf, die zegt dan van, ik ben verliefd op Aragorn en ik wil met hem verder. Dat betekent dat ik niet langer elf zal zijn als ik met hem verder ga. Dus zij wil dat contact met de levende mens. En dus van binnenuit zie je ook bij mannen heel vaak een klop op de deur van het vrouwelijk. Dat ze eigenlijk gewoon heel erg verlangen naar die arm om zich heen. Naar tedigheid, naar warmte. En dat, tegelijkertijd is het heel erg eng, dus dan houden ze weer in. Dus die klop op die deur. Dus Arwen, die geeft die klop op die deur. En dan zie je dat er gebeurt ontzettend veel. En Aragorn die helpt dan ook. Die is bezig met een ander leger. En hij probeert ervoor te zorgen dat Frodo uit de wind blijft. Maar hij neemt nog steeds geen verantwoording. En wat er dan gebeurt, is dat de vader van Arwen,
die ziet dat Arwen wegkwijnt en dat het de dood van zijn dochter zal zijn. Dus als de man die vrouwelijke kant niet ontwikkelt, dan verdwijnt die vrouwelijke kant en dan is het voor eeuwig zonde. Dan stagneert hij en dan vegeteert hij eigenlijk nog. Dan krijg je dat type mannen dat een beetje Archie Bunker alleen nog maar kan mopperen op die manier. Noemt hij het goed, weet je. Dus dan krijg je dat. En wat er dan gebeurt is dan besluit. De vader van Arwen die besluit naar Aragorn te gaan. En Aragorn die staat dus eigenlijk op het punt om ook een veldslag met de legers van Mordor te gaan voeren. Hele enge veldslag. En dan zegt die vader tegen Aragorn van Arwen is stervende. En het ligt aan jou. Dus jij moet nu gaan staan waarvoor je moet staan. En dan is ook het zwaard opnieuw gesmeed, waarmee zijn voorouders gewoon allemaal problemen hadden. Het is een te lang verhaal om nu te vertellen. Maar, en dan zie je dat Aragorn denkt van, mijn god, maar hoe moet ik dit doen? En hij neemt dus de verantwoording. Hij zegt, ik ga het doen. Dus daar zie je zijn omslag komen. En dan denkt hij van, ik moet hulp hebben. En waar vindt hij hulp? Bij het zogenaamde verdoemde leger. En wat is er gebeurd? Dat is dat in een heel ver verleden is dat leger zijn belofte naar het koninkrijk van Aragorns voorouders niet nagekomen en is vervloekt. En Aragorn, omdat hij de wettige erfgenaam van het koninkrijk is de enige die vloek ongedaan kan maken. En die gaat dus die Doemberg in. Die berg in waar dat geestenleger is. En hij laat met dat zwaard zien dat hij de enige erfgenaam is. Hij zegt van, ik hef jullie vloek op als jullie meestrijden tegen het kwaad. Prachtig beeld ook weer. Want wat betekent het? Wat is de vloek van het verleden? Wij hebben allemaal, wij denken dat wij een afgerond individu zijn. Maar dat zijn we niet. Dat zijn we absoluut niet. Wij dragen in ons heel veel van onze problemen van onze voorouders mee. Als je kijkt naar die familielijnen, het werk van Bert Hellinger bijvoorbeeld met zijn familieopstellingen en systemisch werk, laat zo duidelijk zien dat wat in ons speelt ook vaak de onbeantwoorde vragen van onze voorouders zijn. Ook vaak de dingen die zij niet hebben opgelost, de dingen die zij niet hebben willen doen. Kortom, dat is dat verdoemde leger. Dat is die voorouderlijke vloek als het ware, die op de een of andere manier wil uitwerken. En op het moment dat je dat het hoofd hebt geboden, dat je op een gegeven moment ook begrijpt dat jij iemand bent die niet alleen is wie die nu is, maar dat daar gewoon ook die onbeantwoorde vragen in doorwerken. Als je daarmee aan de slag kunt gaan. En dat betekent dat in bepaalde families spelen bepaalde thema's. Nou, daar hoef je niet langer meer door mee te laten slepen. Ook daar kun je mee aan het werk gaan. Dan mobiliseer je als het ware een geestenleger voor jezelf om uiteindelijk overeind te blijven in die slag met Mordor. En dus je ziet een aantal dingen. Je ziet dus dat verhaal dat laat eigenlijk zien van neem je verantwoordelijkheid en ga de confrontatie met jezelf aan Aragorn. Pak de vloek van het verleden op, dus de spoken van de familie om het zo maar te zeggen. En luister naar het vrouwelijke in jezelf als man. En als vrouw natuurlijk het mannelijke in jezelf. En dan zien we Frodo, die in feite de opdracht heeft om een balans te vinden tussen zijn instinctieve natuur en zijn schaduw en zijn eigen analysevermogen. En alleen die hele combinatie, die brengt de oplossing. En als je nu ziet dat Aragorn zit in ons en Frodo zit in ons. En als we dat dus als psychische dynamieken zien, dan geeft in feite Tolkien de oplossing voor onze tijd. En dat vind ik zo mooi. En dan zie je dan aan het eind. Oh, dat vind ik echt zo mooi. Daar word ik altijd helemaal lyrisch van. Maar dan moet je echt maar eens kijken in die film. Dan zie je dan wordt dus Aragorn wordt gekroond als koning. En Gandalf die doet dat dan. En wat hij dan doet is dan, hij zegt dan wat, maar dan begint hij te zingen. En dat betekent dat hij daar niet staat als een koning van. En ik zal nu eens even vertellen wat er met dit rijk gaat gebeuren. Maar hij zingt. Dat is een vrouwelijke uitdrukking. En dan zie je gewoon dat dan is Arwen is er ook. En dan zie je ook ze worden bij elkaar gebracht. En dan is dus de vereniging van hem met zijn vrouwelijke component is een feit. En wat er dan gebeurt is, dan zie je dat zij tweeën gaan naar de hobbits. Naar Frodo en de andere hobbits die ook mee waren gegaan. En dan zie je dat de koning die buigt samen met Arwen voor de hobbits. De koning die buigt voor
In feite die hele eenvoudige hobbits die uit hun comfortzone zijn gestapt om iets te gaan doen wat bereikt is. En dat is het beeld van onze tijd. Het gaat niet meer om mensen die hoger zijn. Maar het gaat erom dat dat grotere zal buigen voor jou als gewoon mens wanneer jij de weg bewandelt die je echt moet gaan. En dat vind ik zo'n mooi beeld. En ik heb je ook, zal ik eventjes laten zien, achter in dit boek, moet ik eventjes vertellen hoor. De terugkeer van de koning. De terugkeer van de koning hier. Daar heb ik geschreven van, nou dit is in feite, wordt helemaal donker. Ja, de film kan beginnen. Het scherm kan weer naar beneden. Ja, precies. En ik schrijf dan ook van, je ziet in feite in dit beeld een basis voor een nieuwe mythe, een nieuw paradigma. Namelijk, onze tijd, schrijf ik, heeft koningen nodig. Dus mensen met een bewustzijn en met een ontwikkeld ego die en het vrouwelijke hun juiste plek geven, in hun eigen kracht blijven staan en de kracht van het samen zijn en samen doen benadrukken. Die hun gevoel en intuïtie durven gebruiken en uitdrukken. Die het in waarachtigheid vervullen van hun bestemming en het vormgeven aan wie zij zijn als het hoogste goed beschouwen en daar met liefde hun hoofd voor buigen uit respect en weten. En dat vind ik zo mooi van In de Ban van de Ring. Dus het laat onze weg zien. Heel mooi, maar dan als beeld. Zeker. Ja, en ik, voor mij is dit gewoon, dit hele thema ook gewoon super belangrijk. En ook waar ik laatst steeds meer tegenaan heb. Want volgens mij is dit gewoon redelijk wel de essentie van alles eigenlijk waar we in zitten. En wat ons dus ook als individu te doen staat. Ja, het begint in jezelf. En het gaat om deze weg. En het betekent ook, als het gaat over de koning, is het natuurlijk ook het mannelijke in de vrouw. Het is jouw eigen koning. Die niet moet proberen mannen te imiteren, maar die gewoon zijn eigen kracht ontwikkelt. Waardoor een vrouw ook veel meer op haar gevoel en intuïtie durft af te gaan. Maar ook haar hoofd durft te buigen, net als de man. Voor een weten dat er een groter lot is of een groter stuk waar je deel van bent. En waar jij met jouw leven en jouw creativiteit invulling aan geeft. Dus een soort van eindconclusie dan. Je bent wel heel positief over dan wat ons te wachten staat. Zeg maar op de grotere schaal. Op grotere schaal, absoluut. Absoluut. Ik weet niet of ik het zal meemaken. Weet je? Dat moet ik gewoon openlaten. Maar ik kan wel een steentje bijdragen. Hoe heb jij daar vrede mee dan dat je, dat je dat misschien niet gaat meemaken? Ja, dan kom ik weer met de vraag. Wat is het in mij dat ik dat moet meemaken? En dat is een vraag dat als ik niet in het hier en nu mijn rust en geluk kan vinden, vind ik het niet. Ik kan morgen onder de tram komen. Het gaat om dat ik nu de rust ervaar, nu de blijdschap ervaar, nu het vertrouwen ervaar. En ik heb zoveel in de geschiedenis gezien waarbij mensen echt heel hard gewerkt hebben en zelf niet meer de resultaten van hun activiteiten hebben gezien. En dus dan is de vraag van, is het dan zo belangrijk om het voor de resultaten te doen? En is het ook niet zo dat je eigenlijk ook al een soort, ja, het streven zou moeten zijn dat je nu al gelukkig bent met je leven? Dat je nu al tevreden bent met hoe je leven er nu uitziet? Dus zeg maar, als dat al oké zit, maakt het je ook niet meer zoveel uit dat iets nu wel of niet gebeurt als je weet dat je op je goede pad zit? Ja, wanneer je bezig bent met dat schaduwwerk en je bent daar lang mee bezig en je ontwikkelt als vrouw dat eigen stukje kracht, dan komt er rust. Je ontwikkelt als man dat eigen stukje vrouwelijke, komt er ook rust. Want dan kan je als man ook rustiger wachten. Je hoeft niet meteen doenerig overal op af te springen. Als vrouw hoef je niet meer zo perfect te zijn en de lat voor jezelf te hoog te leggen. Dus er komt gewoon meer rust. En vanuit die rust kun je ook meer om je heen kijken. Je kan het nog steeds stervensdruk hebben. Daar gaat het niet om. Rust is niet hetzelfde als op je krent zitten. Maar het gaat erom dat je het jezelf gunt, dat je geniet van de dingen die je nu aan het doen bent. En als je dat doet, dan neem je alle dingen die vervelend zijn, zoals afwassen, neem je erbij op de koop toe. En boekhouden en meer van dat soort ellende. Dus dat hoort er dan gewoon bij, maar het gaat om dat hier en nu. En je kunt, ik ben iemand met 1001 toekomstdromen en wat ik allemaal nog zou willen doen, et cetera. Ik heb 7 levens nodig, maar goed. Dat neemt niet weg dat niet in de plaats komt van het feit dat ik nu leef. En
Je moet ook je realiseren, dat is wat ik altijd weer vertel, de natuur is niet rechtvaardig. De natuur is, doordat jonge hertje dat net geboren is, kan opgevreten worden door een leeuw, schuldloos. En zo kan het ook zijn dat jij in een periode van de geschiedenis bent geboren, waarin je schuldloos slachtoffer wordt van die grotere krachten. En dat is simpel zoals het is. En je kunt je er tegen verzetten. Maar ja, mijn standaardverhaal altijd is van die tsunami die in 2004 met kerstmis gewoon de Indonesië en de landen daaromheen teisterde. Die maakte echt niet een bochtje als jij voldoende gemediteerd had. Ik bedoel, jij ging er dan ook aan, ongeacht hoe ver je ontwikkeld was in je spiritualiteit, wat je allemaal gedaan hebt. Er zijn grotere krachten dan wij. En we moeten ook niet het idee hebben dat we dat allemaal kunnen sturen en in de hand kunnen houden. Wat je kunt doen, ligt gewoon thuis. Gewoon bij jezelf. En daarin is het nu het belangrijkste. Precies, ja. Karin, mag ik jou super vriendelijk bedanken voor dit gesprek. We zijn nog niet klaar, want we gaan zo meteen nog even een Q&A doen. Maar voor nu super, super, super bedankt. Graag gedaan. Ja, vragen. Mevrouw Kriens, daar hebben we jou ook even voor nodig. Ik ben nu gewoon een nieuwe Lola. Dus als iemand een vraag heeft, dan loop ik naar je toe met de microfoon. Is er iemand die nu al een vraag weet te formuleren? Best wel, vind ik knap. Nou, ik ga naar de eerste die ik... Ik hoor de vraag niet. Die ik zag. Nee, Ivo, sorry, maar de vraag op onze koptelefoon ook? Oké, cool. Oké, check. Hi. Mijn vraag is eigenlijk... Ik hoorde hem niet op de koptelefoon. Mijn vraag is... Ja, mijn vraag is... Even kijken of ik hem kan formuleren. Je zegt het is zoals het is. Hè? Er komen dingen aan waar we mee zullen moeten dealen, zeg maar. En ik heb altijd het beeld van stel, hè, in het ergste geval, er staat straks een bus voor je deur en die komt jou een prik geven. Ik noem maar iets geks. Mijn idee is nog altijd run. Maar toen zei laatst een vriend van mij, ja, heeft dat zin? En daar worstel ik dan mee van, dat is inderdaad vechten. Ja, het is heel moeilijk om daar een precies antwoord op te geven. Ik kan wel zeggen dat aan de ene kant zie je dat er met die prik gewoon grote schade wordt gedaan. Aan de andere kant heb ik inmiddels verschillende mensen gesproken uit de homeopathie, uit de frequentiegeneeskunde, die heel hard aan het werk zijn om daar oplossingen voor te vinden. En er zijn echt al een aantal grote stappen gezet. Heel belangrijk is om bij jezelf te blijven. Dus op het moment dat je die prik gedwongen krijgt, is het misschien goed om ook het boek van Bruce Lipton, De Biologie van de Overtuiging, te lezen. Bruce Lipton is een bioloog en hij legt in De Biologie van de Overtuiging ongelooflijk mooi uit, heel eenvoudig, hoe op een gegeven moment jij niet genetisch bepaald bent, maar jouw genen kunnen worden aangezet door bepaalde ervaringen, maar ook door gedachten. En door heel zuiver bij jezelf te blijven, heb je in elk geval een voorsprong op de schade. Om het zo maar even te zeggen. Mm-hmm. En ik zou dus nu al beginnen met oriënteren op van welke andere geneesmethoden zijn er om te helpen. Ik noem net al frequentiegeneeskunde, homeopathie heb ik vorige week gehoord. Zijn ook nog andere bezig. Zorg dat je vitaminebalans goed is. En ik ben ervan overtuigd dat er iets gevonden gaat worden om die schade tegen te gaan. Ik weet alleen niet wanneer. Dankjewel. Zo, nou is weer goed nieuws, hè? Wie heeft nog een vraag? Ja, jij.
Ik geef hem aan jou. Dan mag je hem helemaal in de microfoon stellen, want hij wordt opgenomen. Ja, ik had ook een vraag. Ik vraag me altijd af, we werken aan onze schaduwkant. De zaken die op ons afkomen, die we niet fijn vinden. Daar moeten we naar kijken van afstand, niet over oordelen. Want dan zet je het ook niet in gang, zeggen ze. En aan de andere kant heb ik ook bijvoorbeeld al heel veel demonstraties bijgewoond. Omdat ik er gewoon fel op tegen ben met wat ze ons allemaal aan willen doen. En dat is dan weer tegenstrijdig, dat ik iedere keer denk, doe je dat nou wel, doe je dat nou niet? Heeft het eigenlijk wel zin? Dat is mijn vraag. Het heeft zin als het voor jou zin heeft. Dat is het criterium. En het is ontzettend fijn om bij zo'n demonstratie gelijkgestemden te ontmoeten, te voelen dat je in een grotere groep bent, de ervaringen te kunnen delen, het connecties te kunnen leggen, verbindingen te kunnen leggen. En wanneer je dat meeneemt, dan heb je er ontzettend veel aan. In sommige gevallen zal het voor jou niet zinvol zijn. En dat kan zijn wanneer je bijvoorbeeld, wanneer dat betekent dat je je kinderen alleen thuis moet laten. Dan is het de vraag, moet je dan nog gaan? Dus je moet voor jezelf voelen van, wat is voor mij? Je moet niet denken, dat klinkt misschien heel demotiverend, niet denken dat ze zich in Den Haag er iets van aantrekken. Ja, dat bedoel ik ja. Dus. En dan, als wij allemaal braaf als schaapjes thuis blijven ja, zitten, dat zou precies. Denken, nee, maar je geeft een signaal, maar zij zullen de trein gewoon door laten lopen, want die liep al voordat corona uitbrak. En dan is het dus ook de vraag van, als jij er naartoe gaat met het idee van, ik zal ze nu wel even een poepie laten ruiken, ik zal ze nu wel even, et cetera, dan word je teleurgesteld. Maar op het moment dat jij zegt van, ik ga laten zien dat ik sta waarvoor ik sta, ongeacht wat de consequenties zijn, en ik ga mij verbinden met gelijkgestemden, heb je een fantastische dag. Dat klopt, dankjewel. Ik wil je zelf eigenlijk nog wel iets over doorvragen. Ja. Want ik heb op een gegeven moment zelf, als ik naar mijn demonstratieverleden kijk, was ik er op een gegeven moment een beetje klaar mee. Omdat ik voor mijn gevoel bleef het heel erg hangen in die enorme strijdersenergie. En waar ik op een gegeven moment begon ik een beetje te denken van, weerhoudt het mensen er ook niet van om die weg naar binnen te vinden, omdat het een alternatief voor de weg naar binnen biedt, namelijk in die strijdstand staan. Snap je? Dus op een gegeven moment, ja, voor mij werd het ook wel een beetje dubbel, voelde het dubbel. Dat kan ik me voorstellen. Ik denk dat op het moment dat jij in die fase komt van die weg naar binnen, dat de impuls om naar buiten te gaan minder groot wordt. Maar dat betekent niet dat die definitief verdwenen is. Want er kan een nieuwe impuls komen om naar buiten te gaan, maar dan onder andere motieven. Dus je zult ook altijd mensen nodig hebben die zo boos zijn dat ze de energie hebben om zo'n demonstratie te organiseren. Oké. Ja, oké, check. Fair enough. Ieder zijn rol ook, ja, toch? Ieder zijn, ja, precies. Ieder zijn, ja, rol. Wil iemand hier nog op? Ja, hier. Bedankt voor het mooie gesprek ten eerste. Ik heb ervan genoten. Fijn. Net zoals de eerste keer. Aan de ene kant hoor ik je praten over je eigen persoonlijke ontwikkeling, geestelijk, spiritueel. Omdat we nu bijvoorbeeld meer tijd hebben om over onszelf na te denken. Dat we misschien minder hoeven te werken dan vroeger. En aan de andere kant hoor ik je praten over cycli binnen het zonnestelsel. Mijn vraag is, Die persoonlijke ontwikkeling, gaat die door omhoog? Of is er misschien in het verleden ook een periode geweest dat we daar dus al waren? Of dat we al verder waren en dat dus ook een soort cycli is die zich blijft herhalen? Het hangt ervan af vanuit welke cultuur je deze vraag beantwoord wil zien. Als we kijken vanuit de westerse cultuur, die gaat er alleen maar vanuit dat alles wat vroeger was, minder was dan nu. Dus dan is het antwoord nee. Kijk je naar de Vedische cultuur, dan is de aarde zo ongeveer al 5 keer vergaan. En zijn er allerlei culturen geweest. En zijn er ook al heel hoge culturen geweest. Er zijn trouwens hele bizarre dingen gevonden die daarop zouden kunnen wijzen. Het is niet zo dat planeetcycli zeggen van, en nu is de weg vooruit of nu is de weg terug. Planeetcycli tonen alleen maar bepaalde interacties van wat ik dan noem betekenisvelden. Bepaalde dingen die in interactie zijn, maar het zijn wij als mens die daar invulling aan geven. En dat kan zowel de weg terug als de weg vooruit zijn. Oké, dankjewel. En mag nog één korte vervolg? Ik ben heel nieuwsgierig wat een van die bijzondere dingen is die zijn opgegraven. Oké, nou onder andere een ragfijn gouden kettingje in een klomp steenkool. En een koperen tempelbel, ook in een klomp steenkool. Ja. Bijzonder. In het tijdschrift Mantra
Een paar nummers terug heb ik daar een artikel over geschreven met ook wat afbeeldingen. Die gaan we even zoeken. Ja. Dankjewel. Yes, ik zie er weer een. Nou, ik weet niet zo heel erg goed hoe ik mijn vraag moet formuleren, maar het is wel iets wat ik ook in de podcast van Jorn wel vaak hoor terugkomen. En nu ook eigenlijk weer dat stukje van welke rol ga jij nou zelf nemen in dit hele geheel? En dat verhaal van Frodo, dat fascineert me daar ook heel erg in. En dat ik wel voor mezelf dus heel erg voel van die rol, die ligt dus ergens voel je het bijna tintelen in je lijf, maar dat je gewoon niet weet wat het is. Mm-hmm. En ja, dat ik me daarnaast gewoon eigenlijk een beetje een soort prototype loonslaaf voel. Ik denk, ja, dat is gewoon mijn natuur, zeg maar. Ja, zo voelt het dan. En ik denk van, ja, waar ga je... misschien kun je daar nog iets over zeggen van hoe kun je die stap zetten. Het is net alsof je heel erg in het ongewisse een sprong moet nemen en je weet gewoon niet waarheen. Ja, nou, dat was Frodo ook. Ja. Maar weet je, het punt is, je moet het niet als heel groots zien. Op het moment dat je de stap zet naar schaduwwerk doen, waar we het over gehad hebben, kun jij, als je kleuterleidster bent, kan jij in principe de kleuterleidster van de volgende president zijn. En moet je kijken wat je die meegeeft als jij anders in je vel gaat zitten. Dat kan een hele grote stap zijn. Ja, dat vond ik wel mooi in het laatste stukje wat je voorlas. Daar voelde ik dat ook wel een beetje uit, hoor. Maar dat blijft voor mij wel een puzzel, inderdaad. Niet meteen denken van, oh, ik moet dit gaan bereiken of ik moet daarmee op de barricade staan. Probeer het eerst in je eigen leven gewoon goed op poten te zetten. En weet je, op het moment dat we te maken hebben met mensen die geïntegreerder zijn, dat vind ik ook, dat is ook zo mooi, hè? Want we hebben het nu steeds over vrouwelijk leiderschap en ik loop dan altijd dwars te roepen van, nou, liever niet. Want denk ik van, als die vrouwen gewoon hun eigen mannelijke kant niet hebben ontwikkeld, dan heb je te maken met van die overdreven man-imitatoren waar je niet onder wil werken. Tenminste, ik niet. Maar goed, dat is dan... En als een man zijn anima, zoals die vrouwelijke kant in hemzelf, wel geïntegreerd heeft, dan is het iemand waar je heel graag onder werkt. Dus ik heb liever een geïntegreerd iemand. En op het moment dat... dat vind ik trouwens ook heel mooi. Dat was Van Roer, dat is een Amerikaanse priester. En die heeft dat ook beschreven. Die zegt op een gegeven moment, zei hij zo mooi van... als een man en een vrouw aan het begin van hun weg staan, dan zijn ze nog verschillend. Aan het einde van hun weg zijn ze gelijk. En toch erkennen ze elkaars verschil, maar ze vullen elkaar aan en ze strijden niet meer. Nou, vind ik zo mooi. Dus, maar dan zie je ook dat als jij op die weg bent, hè, dan betekent dat jij anderen niet meer belast. En dan zul je vanzelf de juiste mensen ontmoeten die contact met je leggen. En zeggen van, God, ga je hiermee doen? Ga je daarmee doen? En dan gaat het vanzelf. Weet je nog, die yin-kwaliteit? Laat het gewoon gebeuren. Ja, dankjewel. U had het een paar keer over bewustzijn en ego. En ik vroeg me af wat het verschil precies tussen de twee is. Oké. Ik doe het vanuit Jungiaanse psychologische termen. Het bewustzijn is het hele veld in jouw psyche van alles wat je over jezelf weet. En het ego is daarvan het centrum. En dat centrum, dat is eigenlijk... ik vergelijk het altijd zo met als je het... ik woon onder de aanvliegroute van Schiphol, dus dat is een makkelijke vergelijking. Als je heel Schiphol ziet als je bewustzijnsveld, dan is de grote verkeerstoren je ego. En vanuit die verkeerstoren kun je uit de verte al vliegtuigen aanzien komen, je leidt ze. En hoe beter de apparatuur, hoe beter opgeleid de verkeersleiders zijn, hoe soepeler het loopt en hoe beter je kunt anticiperen op een eventueel gevaar. Dus dat centrum is waar de beslissingen worden genomen. Dus jouw ego is wat kijkt, wat analyseert, wat besluit, wat kiest. En het bewustzijn is alles wat je weet van jezelf. En Jung heeft ook gezegd dat ego kan niet groot genoeg zijn. En dan schop ik heel veel mensen tegen de schenen. Want het is zo'n kreet van je moet je ego loslaten. Nou, dan ben je een stuurloos instinctief wezen, psychologisch gesproken. Liever niet. Maar... wat betekent een groot ego? Hoe kun je dat ego groter maken? Dat kan je alleen maar groter maken door wat Jung noemt de integratie van de inhouden van je schaduw. Dus door te beseffen wat je allemaal aan minder leuke karaktereigenschappen potentieel hebt. Die hoef je dus niet te leven.
Maar je moet dus weten dat jij een aantal dingen, tot een aantal dingen in staat bent. Ik kan een voorbeeld geven. Ik hoor wel eens mensen zeggen van, ik lieg niet. Nou, dan liegen ze dus al. Maar liegen is een op zich natuurlijk iets, als liegen gewoon de gangbare werkwijze is, kan je geen maatschappij bouwen, want dan weet je nooit waar je aan toe bent. Dus dat dat een schaduwtrek is, dat je dat beter niet kunt doen, absoluut mee eens. Maar als ik niet kan liegen, kan ik in een oorlog geen onderduikers helpen. Dus liegen is op zich niet verkeerd, maar jij moet weten dat je het kunt. En dan ben jij dus in die grote verkeerstoren de juiste verkeersleider die een leugentje om best wil ziet aankomen. Daar komt hij aanvliegen en dan kan je nog op tijd beslissen van, gaan we het niet doen. Maar als jouw verkeerstoren niet groot genoeg is, dan is dat al geland. En dan heb je een leugentje om best wil gelaten en dan zit je daar weer in de sores, want dan moet je dat verhaal weer onthouden, dan moet je weer allerlei toestanden uithalen. Dat is het verschil. En over het bewustzijn zou ik kunnen zeggen dat de definitie in de psychologie anders is als in het spirituele? Ja, weet je, toen in de jaren 60 opeens Maharishi werd door de Beatles naar Europa gehaald. De Oosterse godsdiensten kwamen hier. En daar kwamen dus hele andere begrippen achter het woord bewustzijn en achter het woord ego. En dat raakte verward met de al veel langer gangbare psychologische begrippen. Dus vandaar dat ik altijd roep van lang leef het ego. Ja, oké, dank u wel. Ik kijk even om me heen, ik zie jou. Wil iemand? Hallo, ik heb een vraag. Ik kijk eigenlijk een beetje systemisch. En de laatste tijd hoor je ook veel mensen die vanuit een hypnosekant naar het hele verhaal op de aarde wat er gebeurt kijken. En er wordt wel gezegd dat er bijvoorbeeld een grote lichtknal komt en dergelijke. Ik was benieuwd, kun je dat soort spirituele gebeurtenissen, laat maar zeggen, ook vanuit de planeetstanden zien? Dat soort gebeurtenissen kunnen plaats gaan vinden in de toekomst? Nee, we hebben cycli van de planeten tot en met Pluto die in bepaalde bewegingen zijn en die herhalen zich. En dat betekent dat niets helemaal nieuw is. En dit soort hele grote knallen liggen niet in de astrologie. Ik ben altijd wel heel voorzichtig. Want ik draai natuurlijk al een tijdje mee. En ik heb al ontzettend veel van dit soort dingen meegemaakt. En de Maya-kalender was de laatste. Maar daarvoor hadden we ook, jaren 60 was ook, alle planeten op één lijn, nu, et cetera. Steeds. En wat je merkt is dat daarachter zit steeds wat we noemen een paradijsprojectie. Dat is een psychologisch mechanisme. En zeker in tijden waarin wij leven is er zo'n verlangen naar een paradijs. En dat we dat proberen op te hangen aan alles wat maar mogelijk is. Dus als dat 2012 is, maar die Maya's hebben altijd gezegd die kalender loopt door, alleen alles staat even op nul. En dat al die radertjes komen op een gegeven moment op een nieuw beginpunt en het draait door. Maar we hebben daar gewoon, ik weet niet wat van gemaakt. De aarde komt in een hoger trillingsgetal en iedereen wordt spiritueel. Nou, dat was dan kerst 2012. Nou, op 1 januari botste ze in Albert Heijn nog net zo hard tegen mijn boodschappenkarretje als voorheen. Dus daar had ik ook niet veel aan. Maar het punt is, het gaat er opnieuw om, verwacht je het paradijs buiten jezelf zonder er iets voor te doen? Of ga jij zelf aan het werk en heb je in het hier en nu, door je verbinding van je mannelijke en vrouwelijke kwaliteit, het paradijs al in je? Dat is gewoon het punt. Dankjewel. Oké, ik kijk even rond. Ja, oh, dan kom je daarna daar. Hier, helemaal achterin. Leuk. Ja, dankjewel. Ik heb het met mijn vriendinnen net over gehad en in de loop van de dag een beetje. Je gaat terug naar jezelf en je stelt jezelf vragen. Maar soms sla je vragen over omdat je niet bewust bent dat je die vragen moet stellen. Hoe kom je nou tot die bewustwording van die vraag? En welke vraag ga ik dan aan mezelf stellen om de duistere kant, mijn mannelijke kant, antwoord op te krijgen? Het is heel simpel. Waar je talenten zitten en wat je dwars zit, zit in je complexen. En voor Jung was een complex een neutraal iets. Je had er alleen last van als hij te groot was. Op het moment dat jij om wat dan ook geëmotioneerd raakt, maakt niet uit wat, kan positief zijn, kan negatief zijn, is de enige vraag, wat is het in mij dat ik hier
op aansla in de buitenwereld? Dat is de enige vraag die je hoeft te stellen. Als je die stelt, oh, dus je hoeft alleen maar te kijken van waar word ik emotioneel van. En dan stel je die vraag, dat is voldoende. Dat is het. En dat geldt dus ook, het is misschien goed om te weten, voor positieve projecties. Ik heb toen mijn zoon nog op het gymnasium in Amsterdam zat, heel wat jaren geleden. Toen, dat was in de tijd dat Michael Jackson nog niet in de problemen was. En die werd ontzettend, dat was een ster. En er waren een aantal jongens die in zijn groep, die vonden hem echt helemaal geweldig. Toen ben ik gewoon gaan vragen van, maar wat vind je er nou zo geweldig aan? En hij zei, ja, hij is geweldig. Ja, daar heb ik niks aan, dan moet je doorvragen. Maar wat is het dan precies wat zo geweldig is? Ja, zijn muziek. Niet het juiste antwoord. Maar wat is er dan zo geweldig? En dan, als je dus doorvraagt, dan kom je op een gegeven moment, om een voorbeeld te geven, een van die jongens, die zei van, hij staat daar zomaar voor duizenden mensen en hij doet, ik zeg het nu in mijn woorden, want ik herinner me niet meer precies de woorden, hij doet gewoon zijn ding, hij laat zich niet beïnvloeden. En het was een hele schuwe jongen die dat zei. En toen wist ik van, jij hebt in jou om je schuwheid te overwinnen. Want hij herkende het beeld van niet schuw zijn in dit beeld van Michael Jackson. Het zegt niet dat hij een tweede Michael Jackson moet worden. Het zegt niet dat hij die muziek in moet gaan. Maar dat beeld van de jongen die daar gewoon staat en ze beweegt en vrijelijk doet, et cetera. Dat was voldoende voor dat innerlijk van deze jongen om op te resoneren. En dus die kon ook vragen van wat is het in mij dat ik Michael Jackson zo geweldig vind. En dan moet je doorvragen. Dus niet zeggen ze muziek, want dat is het niet. Nee, je moet gaan kijken naar wat echt is, wat je echt geweldig vindt. Dus als je iemand op een voetstuk zet, dit vragen, gebeuren twee dingen. Jij ontwikkelt je eigen vermogens in dat opzicht naar je eigen aard en die ander dondert van zijn voetstuk. Ja, heb je gewoon niet meer nodig dan als beeld. Maar als je dat dus niet ontwikkelt in jezelf, blijf je die ander vereren. Maar ja, dat is dus eigenlijk wat je, dan ben je dus eigenlijk nog niet zo ver met jezelf. Hey. Want die vragen die durf ik en kan ik dus stellen aan anderen. Maar soms is het dus lastig om dezelfde vraag bij jezelf neer te leggen. Het grote punt bij het schaduwwerk doen is dat je ongelooflijk eerlijk naar jezelf moet zijn. En weet je, en omdat je het aan niemand hoeft te vertellen, kan dat. Ja. Dank je wel. Heerlijk. Hier gebeurde iets, hè? Ja. Twee zelfs. Nou, mogen jullie naar elkaar? Een hele luchtige vraag. Geloof jij dat de aarde rond is of is die plat? Nou kijk, dat vraag je aan iemand die ooit een studie heeft gedaan, geografie, klimatologie, meteorologie, sociologie, culturele antropologie. En daar zat dus gewoon een ronde aarde in. En ik kan de hemelverschijnselen in de astrologie ook alleen maar vanuit een ronde aarde verklaren. Dank je. Allereerst dank je wel, Jorn en Karen, voor de mooie podcast. Ik hoor jou een aantal keer zeggen, als vrouw, dat het de uitdaging is om het mannelijke in jezelf te ontwikkelen. En in mijn eigen proces ben ik eigenlijk heel erg tegengekomen afgelopen 2 jaar dat ik er heel erg op, nou ja, met mijn neus erop wordt gedrukt dat eigenlijk mijn vrouwelijke kanten, dat ik die heel erg tegenkom. De zachtheid, het afwachten. Dat ik dat juist heel moeilijk vind en dat ik heel makkelijk in de actie zit. Ja, precies. Hoe kijk je daarnaar? Ja, dat, en een van de problemen is, maar dat zou een podcast op zich zijn van hoe dat werkt. Deel 3. Maar een van de problemen is dat op het moment dat een man zijn vrouwelijke kwaliteit niet geïntegreerd heeft, is hij niet evenwichtig mannelijk. En op het moment dat een vrouw haar mannelijke kwaliteit niet geïntegreerd heeft, weet ze niet wat vrouw zijn is. Het is juist die integratie die maakt dat je sterker vrouwelijk of sterker mannelijk wordt. En wat ik zie bij vrouwen, dat is dat, wat Jung zegt, dat is dat de onbewuste mannelijke kant in de vrouw, dat is de tolk van haar onbewuste. En hoe meer ze weg is van haar heelheid, hoe bozer die tolk wordt. Nou, waar richt die boosheid zich op? En op de buitenwereld, maar ook op jezelf. Dus je wordt strenger voor jezelf, je wordt perfectionistischer. Daardoor verlies je de heelheid en de zachtheid. En
Wat je ziet is bij vrouwen zie je dat ze harder worden voor zichzelf, de lat te hoog leggen, veel eisender worden. Bij mannen zie je dat als dat vrouwelijke in de man boos wordt, dan worden het zeiksnorren van die zeurders en sfeerverstoorders en weet ik wat al. Dus dat is een heel andere energie waar ze dan in komen, waardoor ze dus ook een stuk van hun mannelijkheid verliezen. Weet je, dan dat zijn dan van die moppen, zodat je het net niet kunt verstaan wat ze bedoelen. En dan, weet je, dat allemaal van dat gedoe. En dan zie je die vrouw erop reageren. Nou, dan heb je dus een klassieke ruzie van het onbewust mannelijke en het onbewust vrouwelijke. Ja, ja, heel helder, dankjewel. Die herken ik ook wel, ja. Ik denk de meeste van ons. Leuk dit. Kijk nog even goed rond, laat je horen. Als er iemand is die nog een vraag heeft. Ja, jij. Even een vraag voor Jorn. Ik, je hebt je podcast van Spotify weggehaald. Mm-hmm. Maar nog niet van YouTube. Daar was ik eigenlijk toch een beetje verbaasd. Waarom nog niet? Goeie vraag. Ik heb het van Spotify gehaald toen vrij impulsief. Omdat er in één dag 3 podcasts van mij verwijderd werden van Spotify. Dus ik dacht, binnen no time is alles weg. Dus ik hou de eer aan mezelf. Dat voelde wat prettiger dan afwachten totdat ze mijn kop eraf gingen hakken. En om heel eerlijk te zijn, 80.000 volgers op YouTube. En nog een website die ik vind nog niet 100% functioneert zoals ik wil dat die moet functioneren. Wil ik tijd kopen door nog even op YouTube te blijven. Want ik had wel, toen ik die 2 weken straf kreeg en niet mocht uploaden, dacht ik wel, ik blijf er nu af. Maar toen ben ik er ook wel achter gekomen dat ik nog wat dingen heb waar ik ontevreden over ben op de website. Dus dacht ik, nee, doe ik nog niet. YouTube is wel heel belangrijk nog. Dus die hou ik gewoon nog een tijdje totdat ik me prettig genoeg voel bij mijn website. En dan haal ik het er ook af. Dus ja, gevoelsmatig is het eigenlijk geweest. Stapsgewijs. Ja, ik kijk inderdaad via je website. En ik heb daar eigenlijk nog niet zoveel. Maar goed, jij voelt dat en weet beter hoe het met jouw website gaat. Dankjewel. Ja, geen punt. Ergens dient het ons ook. Dat is wel, daar hebben we het vaak over. Hè? Van, ja. Het is een soort van het kwaad. Maar ook tegelijkertijd hebben we er wel wat aan te danken ergens of zo. Het is dit ook een beetje. Moeilijk verhaal. Toch? Ja. Ik weet niet. Maar ja, dat is natuurlijk wel een strijd, toch? Waar we het over hebben. Ja, goede vraag. Nog zo'n goede vraag? Hier, Kelly. Hi, Karen. Hi. Je hebt het een paar keer gehad, volgens mij, over het kapen van een beweging die in gang is gezet. Kun je daar iets meer over vertellen? Wanneer en wie gaat iets kapen? In principe zie je dat wanneer een beweging vanuit een goed hart begint, het thema gekaapt kan worden door ofwel groepen die er belang bij hebben dat het thema de verkeerde kant op gaat, of gekaapt wordt door mensen die het thema zien als iets om zichzelf mee te profileren en daar goede sier mee te maken, of dat je eraan kunt verdienen. Kortom, allerlei instinctieve reacties kunnen ervoor zorgen dat zo'n thema gekaapt wordt. Dat is ook de reden waarom ik altijd adviseer dat wanneer je met een nieuwe activiteit begint, dat je dat. Want ik merk heel vaak dat mensen zeggen, nou, we moeten dat gewoon in een soort eenheid, we moeten dat gewoon in vriendschap met z'n allen doen. En dan is er te weinig structuur, dan kan die gekaapt worden. Wanneer je een groepje hebt met mensen die heel duidelijk weten wat ze willen en een goede sfeer met elkaar hebben, en daar haken andere mensen bij aan, dan komen die in een bepaald energetisch veld. En dan is het minder makkelijk om gekaapt te worden. Dus juist door te lief te zijn, weer die onbalans mannelijk-vrouwelijk, kan je gekaapt worden. Helder, dankjewel. Ja, hier dan. Ja, wat is volgens jullie nou echt de werkelijke essentie van het leven? Ik denk dat ik daar het beste het volgende op kan zeggen. Als ik terugga naar wat ik weet van de prehistorie, dan zag je dat in de prehistorie zag de mens, voor zover we het konden reconstrueren, zag de mens zichzelf als geboren worden uit de grote moedergodin, als deel van die moedergodin. Het grootste wat je uit dankbaarheid kon teruggeven
was blijdschap met je leven. En dat betekent dat ik de essentie van het leven zie in blijdschap, blij zijn met jezelf en in blijdschap teruggeven dat je het leven hebt gekregen, dus aan het leven zelf. Dankjewel. Heel mooi. Ik wilde eigenlijk gewoon zeggen fun maken, maar dit is, jij legt het gewoon even net iets beter uit. Er was hier iemand die ik net zag en nu niet meer. Ja. Nou, misschien wel een beetje een vraag die een beetje gek komt hierna. Maar in het begin van de podcast benoemde je de Poetin, zeg maar. En ik ben eigenlijk wel benieuwd naar zijn rol in het World Economic Forum. Aangezien zijn gezicht ook op de website te zien was en nu niet meer. En die vraag die komt in mijn ego naar boven de hele tijd. Dat is geen gekke vraag hoor. Ja, hoe zie jij zijn rol daarin? Het punt is dat het World Economic Forum heeft over de hele wereld, en daar zijn ze al 40 jaar mee bezig, geprobeerd om iedereen die vol belofte was, dan wel mensen die al de nodige macht hadden, om die aan zich te binden, een functie te geven, op de website te zetten, een rol laten spelen, et cetera. Maar wat ik me heb laten vertellen, is dat Klaus Schwab nogal korte metten maakt met mensen die het niet met hem eens zijn. En dat betekent dat je dus ook zomaar van de website kunt verdwijnen. En dat is dus Poetin gebeurd. Oké, hey, dankjewel. Ja. Fun fact. Mag ik ook een keer? Ja. De moeder van Schwab is een Rothschild. Wist je dat? Ja. Tuurlijk wist je dat. En zijn vader een nazi. Echt waar? Ja. Godverdomme. Wist je dat? Nee. Wat een team, hè? Ik heb nog een vraag voor Joren. Ten eerste bedankt voor alle fantastische podcasts. Je hebt echt heel veel mensen in mijn leven gebracht die ik nog nooit eerder, waar ik nooit eerder van gehoord had of gezien had. Onder andere mevrouw Marke Zondag. Dus heel fijn. En waar ik nog nieuwsgierig naar was, is of er ook nog iemand in de pijplijn zit die echt een voorvechter is van veganisme. Want het komt af en toe wel zijdelings ter sprake. Maar ik mis eigenlijk nog echt gewoon echt een voorstander om echt het gedachtegoed uit te leggen. Floris, wij zouden, jij wilde nog een keertje in de podcast, toch? Ga over Wakko praten. Praten gelijk over veganisme. Huh? Ik ben wel benieuwd hoe Karin over plantaardig eten en dierenwelzijn denkt. Ja. Nou, dierenwelzijn vind ik ongelooflijk belangrijk. Echt heel erg belangrijk. En dat betekent dat er bij ons alleen scharrelkippen, echt goeie die buiten hebben gelopen, gegeten worden. Ik eet zelf geen vlees, maar dat komt omdat ik er allergisch voor ben. We zijn als mens met een darmstelsel geboren dat zowel vlees als groente, et cetera, en fruit eet en noten. Dus ik ben absoluut niet tegen vlees eten. Mijn eis daarbij is dat je als je vlees eet, het leven van het dier gevierd moet worden. En dat dier kan alleen maar, zoals een varken moet in de modder hebben kunnen kruipen. Het moet alles hebben kunnen doen. En moet dus gewoon een heel goed leven hebben gehad. En ook een lang leven hebben gehad. En als het dan voor consumptie is, heb ik er geen probleem mee. En als het gaat om veganisme, is mijn eeuwige vraag weer om: waarom zou ik per se veganist moeten worden? Dus wat is het in mij dat? Komt de vraag weer. En ik kijk dus gewoon biologisch. En nogmaals, wat ik zei, dierenwelzijn is voor mij ontzettend belangrijk. En ik vind ik gewoon plantaardig eten vind ik heerlijk. Maar mijn man die eet gewoon vlees, althans alleen dus de biologische kip, verder niks. En dan maak ik het met liefde voor klaar. Zullen we die podcast een keer maken dan? Let's go! Hi. Komt eigenlijk nu spontaan in me op, de vraag. Is er een situatie denkbaar waarin je fysieke strijd rechtvaardigt? Of gerechtvaardigd vindt? Omdat je iedere keer terug verwijst naar, je keert naar binnen, wat doet het met jou, met jezelf.
Ja. Je kunt in een... Ja. Ziet, hè? Dus ik... als het oorlog is en ik heb mijn moeder van een gezin met 3 jonge kinderen en die soldaten die zetten mijn kinderen tegen de muur, dan denk ik dat ik als eerste schiet. Ja, ik zeg het gewoon heel hard. Dan komt er puur een instinct naar voren. De tijgermoeder die de kinderen wil beschermen. Ik denk dat je dan niet eens meer nadenkt. En het klinkt gewoon heel hard. En dat hoor ik dus niet te zeggen, want het is niet netjes, het is niet correct. Maar ik kan me heel goed voorstellen dat er gewoon momenten zijn waarop dit gewoon belangrijker is. Maar waar haal je dan je interne richtsnoer vandaan om zeg maar, die rechtvaardigheid te behouden in je handelen? Wat is er rechtvaardig als mijn kinderen tegen de muur worden gezet? Je kunt ook te lief zijn. Ik denk dat je heel realistisch moet zijn. En ik ben daar verschrikkelijk veel mee bezig geweest. Omdat, zeker in onze tijd, word je min of meer gedwongen om, zoals het dan heet, een goed mens te zijn. En alleen maar lief, et cetera. Maar punt is, het kwaad bestaat. En de vraag is, moet jij zo lief zijn dat je door het kwaad ten onder gaat? Of heb je ook het recht om op een gegeven moment te zeggen van, hier is mijn grens? Als je met je fik aan mijn geliefde komt, dan heb je gewoon een probleem, toch? Ja. Huh? Ja. Dus, ik vind het wel. Ik zou daar. Weet je, het is een theoretisch gegeven, maar het kan op een gegeven moment praktisch worden. En als je natuurlijk hebben we voorbeelden van Gandhi. Hè, van, en, maar in de Bijbel staat ook van, hè, van: als je me een klap op mijn ene wang geeft, geef dan ook in op de andere wang. Dan denk ik van: daarin volg ik de Bijbel liever niet. Ja. Dank je wel. All right. Jorren, ik ben eigenlijk gewoon even benieuwd, hè? Jij bent ook bij Peter Vreeken geweest. Mm-hmm. En dat vond ik ook een hele leuke podcast. Vooral toen jij over de platte aarde, of hij begon over de platte aarde, mm-hmm. en jouw reactie daarop. Ik ben eigenlijk benieuwd, was je nog eens van plan om naar Peter te gaan, om hem daarover uit te vragen? Of hoe dat nou precies zit? Stond niet op de planning, maar het is wel een grappige podcast voor mij geweest. Omdat dat was wel een thema waarvan ik schrok dat hij daar opeens over begon. Ja, ik ook. En dat is voor mij, daardoor is die podcast altijd wel handig geweest. Want net als wat Is zei over haar in de media komen, was bij mij eigenlijk, zijn heel vaak podcastgasten die hebben dan een thema waarvan ik schrik, waarvan ik denk van kut, want nu word ik nu al geassocieerd met dat bepaalde thema. Dus dan, ja. Weet je wel, dan stierf ook weer een stukje ego met mij of groeide, whatever. Maar dus dat is gebeurde er met die podcast. En zo heb ik heel veel podcasts gehad die dat eigenlijk bij mij losmaakt. Ja. Maar ik heb niet gepland om nog een keertje, wellicht komt het er ooit van, maar heeft niet gepland. Heeft het jouw nieuwsgierigheid gewekt of heb je zoiets van, nee, dat hoeft van mij niet? Nou, ik ben zeker nieuwsgierig. Ik heb er wel veel over gekeken. Ik bedoel, ja, ik heb wel, moet ik zeggen, tegenwoordig heel vaak zoiets van, ja, het kan mij eigenlijk niet erg interesseren of die nou rond of plat of vierkant is of zo, maar... in het geval van die aarde. Maar het is wel heel interessant om al die theorieën aan te horen. Ja, tuurlijk. Ja. Oké, ik was even benieuwd. Ja, tuurlijk. Maar Jorn, wat denk jij dan? ik heb geen idee, man. Geen idee. Het zou alles kunnen zijn, wat mij betreft. Alleen dat hij rond is, precies, sorry Karen, maar zoals we vanaf jongs af aan ons strot geduwd krijgen in elk klaslokaal, dat geloof ik ook niet helemaal, man. Nee, toch? Hoe bedoel je? Nou ja, als één ding ons vanaf het begin af aan niet zo de strot geduwd wordt, is dat de aarde rond is. Weet je, we zijn nog nooit op de maan geweest. Dat geloof ik niet, hoor. Weet je, alles is CGI. Nee, dat die zo rond is zoals ze zeggen, dat geloof ik ook niet. Als je kijkt naar de bewegingen van de schaduwen die op de aarde vallen door bij verduisteringen. Als je kijkt naar hoe een maansverduistering plaatsvindt, die kun je alleen maar verklaren astronomisch door ronde bollen. Hmm. En niet door platte bollen. Of door platte gegevens. Dus ik kan het alleen maar op die manier zien. Ik ben niet overtuigd wat mag. Ik vind het goed. Heeft iemand nog een vraag, jongens? Anders gaan we lekker borrelen. Ja, zo, want toch? Dan doen we deze de laatste. Muziekje eerst nog. Oh. Ja. Oh, daarna gaan we nog een muziekje luisteren. Ja. Ja, voor die borrel heb je natuurlijk ook geld nodig. Maar ik hoor u, en bedankt voor het hier aanwezig mogen zijn en om het verhaal live mee te mogen maken. Maar ik hoor u heel principieel zeggen van, nou, blijf alsjeblieft contant betalen. Maar aan de andere kant zegt u ook van, ja goed,
in Den Haag luisteren ze niet. De dingen die gaan toch zijn gang. Maar wat is dan de motivatie daarachter? Wat de motivatie is dat je een statement maakt. En als je kijkt naar de psychologie van geld, je wil niet weten hoe dat in elkaar zit. Dat is echt is waanzinnig. Om een voorbeeld te geven. Weet jij dat als je in een restaurant eet en je moet afrekenen. En degene die komt de rekening bij je brengen. En het is op een klein dienblaadje. En op dat dienblaadje staat een bankbiljet afgedrukt. Dat jij onbewust meer fooi geeft. En er zijn heel, heel, heel veel dingen die in de nieuwe studierichting neurofinance heet dat. En waar blijkt dat ook het niet contant betalen, dat je in een heel ander systeem brengt, ook in je hersenen, je makkelijker beïnvloedbaar maakt. Terwijl je met contant betalen blijf je in een veiliger bereik van beheer. Dat is er één. En het tweede is dat Carstens, dat is de grote man van de Biesbank, dat is de centrale bank van de centrale banken, die heeft openlijk gezegd, kun je ook op YouTube vinden, dat wanneer iedereen niet meer contant betaalt, dus uitsluitend nog per bank betaalt, dat je van iedereen precies kunt zien wat hij koopt en dat je dus maatregelen kunt nemen over wat ze wel en niet mogen kopen. En is dat wat je wilt? Dus gewoon een statement maken is wat ik doe. En ik heb daar niet de illusie bij dat ik meteen alles tegenhoud. Maar ik zet wel mensen aan het denken. Ik zet ook winkelpersoneel aan het denken. Zo van, ja, maar dit is wat ik doe en dit is belangrijk. En je kunt helpen om een bewustwording groter te maken op dit punt. Wacht even. Sorry jongens, die borrel daar. Maar ik heb eigenlijk niets gehoord over transhumanisme of dat soort dingen. Kijk, maakt u zich daar nog zorgen over? Of zegt, nou goed, voordat het zover is... Nou en of, maar dat is echt een zo groot ander verhaal weer. Dat we kunnen nog uren doorgaan. Ja. To be continued. Ja. Oké, zullen we de vragenronde voor afgesloten? Ja? Oké, iedereen bedankt voor jullie vragen. Sluit jij hem af? Ja. We gaan nu toch... Je doet toch altijd zo'n vast riedeltje aan het einde van je podcast? Oh, nee hoor. Kut. Dat had ik dan eigenlijk in gesprek moeten doen. Nee joh, maar die laten we zitten voor wat het is nu. Nee, wij gaan van het podium af en dan gaan we even muziek luisteren. En dan gaan we daarna nog even één dingetje zeggen en dan gaan we daarna borrelen. En nog even één groot applaus voor Jorn en Karen Hamaak.